editie van de Vreulenpartij. Live vanuit Wommels. Waar dit prachtige beeld hier voor ons show, het Haatfield. En daarachter show nog de bijfilm, de voetbalfilm nemen ze het wel. Dat hebben we nog gekeerd. Daar houden we haast op. De camera's steenrochten op dit parcours, op dit stuit. En dat is het parcours van Tjemerum. Hier rochts Tjen Exmoara. En jongen mij zit Jongen van der Meulen. Kijkt als oude wijsje bij de PC. Art Keertser. Art Vreulen Keertser ik. Maar had de PC wel woen. Maar de Vreulen net liggen. Tot maar eventjes tot de soere appel in de bieten. Johan, tweede Prieske, meer net. En vijfde. Oh. Maar wel hartstikke mooi. Dus wel een skat onervaring op dit veld. Wat hast je maar de Vreulen? Ja, alles. Dat begint het mooi als jongenskeertje. Dat begint de eerste hoofdstukken van het boek. Daar word je, dat is de basis van alles wat later komt. Ja, dat, als jongenskeertje, ja, dat is niet als de PC, maar als jongenskeertje wordt de Vreulen keertje. Ja, die kan ik graag winnen. We nemen je vanzelfs nog even mooi de Duitrog. Waar de favorieten binnen, waar de law binnen van die favorieten, wat de kanshebbers binnen. We binnen op dit strijd dwaande. Maar dit duel, het duel tussen Exmoara en Tjemerum. Daar is het, zoals je schenkt in de fjouwer om het waar en zij fjouwer. Wat een belangrijke slag, vooral voor Exmoara, om mogelijk nog een beetje in de partij te blijven. Exmoara had het goed in. Joets. Een beetje verrassend toch. Gong in de tweede omloopje in Achlam. 400 fjouwer, 6 woen. En vanzelf de eerste omloopje in Bitgem. 400 draaien. Ja, en daar, dus er dan een blessure is bij mijn naam. Aan de andere kant. Ik had het idee dat het oldschool kramp is. Ja, datzelfde Exmoara, dat stunte eigenlijk in de eerste omloop, kunnen we wel stellen bij Johan. Want die wonen inderdaad van Bitgem. Dat, ja. Kunnen we dat de grootste verrassing van Joer tot nou aannemen? Nee, dan binnen wel meer denk ik. Maar ja, vaak gewoon in de meeste mensen toch wel Bitgem op de winst. Zo. Maar ja, dan op de winst, maar in elk geval... ja, op de winst van die eerste omloop. Oh ja. En natuurlijk als een van de outsiders Joert. Nee, Exmoara wie gewoon die omloop beter. Maken minder fouten, keert zijn toek op de juiste man. En ja, Bitgem hier het net in het perk. Met bename één persoon net. Ja, die koer duurt even net brengen. Nou, nee, dat is pittig. Nee, 4 van de 3 is kinderzijds woen Exmoara in die eerste omloop van Bitgem. Datzelfde Bitgem woen dit seizoen alles keren. Hier van die 4 partijen werd ik de tweede nog. Dus ja, dan weet je dat je er toch wel een beetje verrassend aangeeft. En Exmoara dit seizoen nog niet een prijs pakt dat. Hier keert denk ik van de keert. Jawel, ja. Dat is knap dien. Dan is het zijds gelijk. In plaats van 4 om het rijden, nou dus nog 4 om het 2. En als het dan nog 4 om het rijden wordt, dan is dat vanzelfs nieuwsgierig. Ja, goed keertje. Dit is goed in. Toch nevens mij, Rowan van Swinden Koopmans. Dat is de balkeerder. Dan haal je dus in je taak. Maar dan doe je dat wel lekker. Ja, man keert de hele tijd goed, hè? Ja, makkelijk lot. De man die Van Berst opslaat, dat is dan zijn broer Kiano van Swinden Koopmans. Mooi naam, hè? Ja, die slaat hem dan... Wat wie het voor? Ja. Ja, dan pak je een heel mooi punt. En die houdt ze eigenlijk samen uit handen. 2 broekers van 15 en 18. Rowan van Swinden Koopmans en Kiano van Swinden Koopmans. En dan is er nog een jongen. Dit is Rowan Stijn Veenstra. Dat is hun tweede man. En Tjemerum keert met Imco Jensma, Mark Rijtsma en Sjitse Kloosterman. De stand klapt op het moment net. Het is 4 om het 12 voor Tjemerum. Ja. Maar die wordt aan bijwerken. Ja, we zien hier even een blessurebehandeling aan de kant bij mijn naam. Daar is het duel dwaande tussen mijn naam en Wommels. Daar laat het op dit staat even stil dus ik. Daar is het wel 4 om het draaien in het voordeel van mijn naam.
Dat is de eerste wedstrijd op de tredderlist. Wommelstje in mijn naam. De tweede wedstrijd is al Woldien. Dat is Ljouwertje in Bolsward. Bolsward is dus terug naar de vierde omloop. We zien hier nou naar Exmaratje in Tjemerum. Moaratje en Frenscher is dwaande. Daar is het al 4 om in het voordeel van Frenscher. En we gaan nog Arendtje en Halm. En een steennoemer is van Dron Riep. Die dus al in op de vierde list zit. Vierde omloop. Hier is het 4 voor mijn 2. Kunnen we nog eventjes zeggen hoe de favoriet. Dat is eigenlijk Joert Dron Riep, toch? Ja, wat ik Joert jongen hebben, bij zij denk ik 4 wel het meest complete parcours. Nomineren misschien nog wel te meer woon dit seizoen. Van mij 12 winningen niet meer horen. Ja. Het keer van het seizoen vooral wat Lizzle lid. Ja, en volgens mij hier ik de match dat het nog net echt een parcours weer. Nou, wat ik Joert jongen heb, dat echt wel zijn. Ik denk wel dat wij die Joert benemen maar tot de grote favoriet wat ik Joert jongen heb. Ja, laatste 3 wedstrijden pakken ze alle 3 keer in de finale. 2 keer wonnen ze Mick. En Joert, ik makkelijk hè. Eerste omloop is de 4 eerste wonnen leuk. 4 minuten volgens mij. 4 minuten in Zwijns weer het leuk hè. Dat heb ik goed, 4 minuten. Daarna won ze, ik won 4 minuten van Weesem. Dus dat is best wel een aardige toer weer. Nou, en de omloop steen blijven nou op het redderlist is natuurlijk echt fijn. Ja. Dat scheelt toch weer een stukje energie. Het is toch een lange keersdag, dus ja, ze hebben nog weinig energie verspillen, laat ik het zo zeggen. Ja. Bommels mijn naam. Bolzut, Exmaratje Merum, Moira Lussens, Frenscher, Arem, Halm en Dron Riep. Dat zijn de namen die de komende uren in dit lijfslag van de 124e editie van de Freule nog wel voorbij komen stellen. En dan is de vraag waar van deze parcours de opvolger wordt van Stiers, die het vrienden hier doen. De opslag van Tjemerum. Het achterin opzocht. En ik kom hier op jou. Dan gaat het hier op. Wie het fjouwer om het waar en gelijk is nou 4 om het waar en kinderfjouwer. Alweer in het voordeel van Tjemerum. Dat als het trok naar de vierde list het opneemt in Bolzwet. De opslagvaartje Merum, maar Mark Rijtsma die hem hier de boet beslaat. Ja, het is altijd een beetje een kriemjongen, maar die nam. Dat was van het eerste verslag van deze Freule. En ik kan niet vertellen, we gaan sowieso treinnaam verkeerd nemen. Ja, dat gaat gebeuren. Ja. Dat hindert niks. Ja, je ziet natuurlijk zoveel dwarpen op een lijst. Ja. Ja, en er zijn natuurlijk namen bij, die zullen net alle weekend omgekeerd zullen stingen. Nee. En het is echt dat wij natuurlijk alle weekend bij het jongenskeert zijn binnen. Dus ja, dat is wel eens moeilijk. Heel leuk. is best in. En ja, ik weet dat Mark Rijtsma de best opslag op. Maar ja, datzelfde had hij een gedurende de partij of wat dan ik. Hoe jong. Weet ik net. Hoe dan ik, Fjouwertwaarde opslag. Fjouwertwaarde vastsprong van Tjemerum. En dit keert, of luidt er al een keert? Nee, het is een keert net vanuit. De eerste keert, denk ik. Ja. Ja. Ja, Dron Riep dan de grote favoriet. Toen had natuurlijk een soort keerstation Joert. Ik ben er nog oren op toeren bij vast. Nou, die heb ik Joert jongen. Die schreeuw ik zeker bij de outsiders. Ja, dat hing het per omloop van vaak, maar dat van iemand komen die de boel loeken maakt. En dat die dan de maten mooi krijgen, dan er best wel wat mogelijk. En de hele dag Tjemerum, jongen. Nou, dat zijn toch 3 leuke keertjes. Ja, daar zijn alle 3 functie in. Geen balkheden er ik bij, dat scheelt ik. Ja, dan heeft toch even wat doen.
Kijk nog eens wat oernemen wat het maat. Dat is duidelijk. Maar hij is de punten nog net kwijt. De kids is al nog wat verder wat er hoopt hier. Toch een heel soort toeren. We hebben wat van achterin, joh, die ben uiteindelijk al, die ben al exit. En Sint-Anne, links. Je bent toch echt wel, best wel verrassingen in Ja, ja, zeker. Autohelling op de bestuurstenten. Dan wie is naar de rechter. Exmora, weer onder de opslag. Hij draaide een mooi fot, maar krijgt de 4 fot. Nou wordt het wel een groot probleem voor Exmora. Nee, dit komt net goed. Nee. Lichaamstaal zit ik ook nog. Ja, als Kofke, hè? Ja, ze hebben het al op, jong. En nou die bal op jou, het was uit wie eigenlijk wel wie de keer is wel uit. Hey, dat is Chris Wassenaar. Wel giganten. Hij zegt zijn zoon, Kirsten van hem hoorn. Maar die Gongera in het varen omloop. Ja, krijgt hem toch nog knap uit vanuit achteren. Hard bewust een liedkeertje. Ja. Nee, hij is voorbij. Oh. Net voorbij. Dus, Libby is er nog. Exmara. Kiezen waarom komen we om het zijs gelijk of wordt het mogelijk de laatste slag. Dit geweldig uitslaan. Vol genoeg van de kids. Dus Libby er nog kansen voor Exmara. Om misschien deze wedstrijd nog weer om te komen en te stunten. Want ja, in de eerste omloop wonnen ze dus verrassend van Bitgum. Daarna ik best wel verrassend van Achlem. En nou ben ze dus omkeerstentje in het chamberen. En ja, eigenlijk beide partouren het we Jood net per se een heel soort verwachten als je zorgt dat je de uitslagen dit seizoen. Ze pakken in elk geval die een podiumplak. Wie nooit bij deze strijden. En als we het dan hebben over partouren die Wolf bij de eerste strijen kwamen. Ja, Snitser uit, Huus Luns, woon zelfs een partij. De Luit eruit. Makkem, Ketrede luid eruit. Minski en Ketrede luid eruit. En Snits, dat zou ik al. Sint-Anne, ik. Sint-Anne, ja, dit gaan we. En ik weet Massum trouwens. Ja, dat wie eerst omloop. Ja. Nou, Channel weer Exmara, nog wat dwangkindje in het parcours van het Chimeren. Net altijd dikke keer. Dus is er de mogelijkheden. Die keer boeten goed doen. En dus zij is gelijk. En dat wil Exmara wel even wit ik richting Chimeren. Want het wie is zij 2 en dat is zij is gelijk. Nog altijd op de D. Je wordt mitten, dat is bij een orenpartij. Ja, ik krijg wel eens de opmerking als kidscommentator. Toevallig nog van Maas Willemsen, die bij de PC wie centrale verdediger van Heerenveen. Die ooit voor het eerst bij een kidspartij. Die zei, ik vond het echt leuk, snap het ik al. Ja, maar ik snap net dat het tegelijk kids wordt. Dat is zo onduidelijk. Ja, als niet kaatsliefhebber of iets die voor de eerste kidspartij show het samen is, snap ik dat wel. Maar ja, op een dag als dit is het ik haast net het wel natuurlijk, maar 43 toer. Dan wordt het al heel let. Ja. Maar Dat ja, is logistiek eigenlijk niet haalbaar. Nee, maar als zo'n jongen natuurlijk wat vaker bij het keertje komt, dan wint dat ik. En dan heb je dat natuurlijk ook heel gauw moeilijk knibbelen. Dus er komt Wondelsbron van 402 naar 400 jouwen. En wij zorgen naar Exmara en Chimeren, die dus even lang wachten moesten omdat ze onder opslag beginnen koeren.
Piano van Sven Koopmans en Stijn Veenstra in de perk van Tjemerum. En de opslag van Mark Rijtsma. Kan hij die werkmaatje? Die is... Oeh, ik vind het, die is boeten. Ja, die is boeten. Hij is boeten. Ja, 4 rijden. En dan is het zien hoe belangrijk het baltje best wie op jou op het waar zou ik liek. We zien we nou weer verslaan in weer best. Dan skekelen we weer maar je dient permissie natuurlijk, jongen. Nee, een partij die op dit tijd, kijk wat spannender is. Ik op de treddelist, partij tussen 23 A Wommels en mijn naam. en 26 Holland kunnen haar kleerharen. Zo zijn we, ja. Ja, Oké, dankjewel. Ja, dankjewel. Nou, dit is Wommels en die stiert 402 achter. 402 is kinderfjouwer zelfs, maar het is niet tussen 4 op fjouwer. Daar tevreden niet van het thuispubliek. Want ja, je weet het, deze partij is hier Wommels. Oh, dit is mooi spul. Het is echt het enthousiasme wat Wommels het. Ja. Het bloot keert zijn maatje willen. Elk punt wordt vierd. Ze jouwen echt net op. En dat doet ik blikken. En ze pakken punt voor punt. En ze doen gewoon weer mooi. Wommels, maar Sietse Jellema, Evan de Jong en Zen Hoitinga. Vier fjouwer dus. En als ik het goed zag, neer onder de Telegraaf hier dan nog. Ja, was ik in het 12 hadden we pas al. Dus ik get richting de boppen, maar die kind denk ik waarom een heel eind in elk geval. Mijn naam kids, maar Pieter Dauma, Sven Kingma en Jort Dijkstra. En Sven Kingma is dan weer een zoon van Cor Kingma, die in 1998 de Freule woon. Klopt. Kom je dat je zo? Nee. Nee. Die is toch wel mooi toen? 98? 98 heb ik waarschijnlijk, ja, dat heb ik wel mooi doen. Ja, absoluut. Die is toch zitje, denk ik. Ja, 98. In 99 ik volgens mij een 5e prijs. Hier dat Sint-Jacob het doen. En sommige omlopen bleef je bij. Ik weet nog dat het 4 is en Lieke Saus voor jou hier. In het voordeel van Sint-Jacob. Chin. Sint-Jacob, de lettere winnaars. Doodje Sint-Jacob. Ja. Bij Broeksterwoud zelfs. Ja. Dus dat die Kiele. Cor Kingma, een geweldige keert. Had eigenlijk, als je een jeugd hebt, is hij eigenlijk net verder gekomen. Nee. In de eerste prijs in een keertsloopbaan ergens in de school, jongens. Die pillen, ik weet het net. Woon ik bij hem. Oh ja. Ja, ik weet het nog. Echt een geweldige keert. Hier ik mag gemak in het rijtje van Mappe Veenstra, Cornelis Terpstra. Tekentrimster Tusken. Ja, maar je maakt wel wollen, hè? Ja. Nou, hij is dan maar functioneerd hier. Sven Kingma, dus hij kent nog een maatje zoon. Is de eerste is. Kijk, als Jort Dijkstra de eerste is, maar die is een i-kader. En dit is dan Jort Dijkstra. Al mijn informatie klopt, want hij slaat van best op. En dit binnen Evan de Jong. En Zen Hoitinga. Hier de opslag dus van mijn naam. Komt een heel eind. En hij is voorbij. Ja, Wommels Fields. Dat er wat de helling is. En de frustratie is er ik aan de kant van mijn naam. Ja. Ik werd een blessure. Ik speel het daarop. Dus show het bij de opslag. De fysiotherapeut die Leijzinga is onderwijs. Dus ik denk net dat het alleen nog kramp is. Nee, Nies kijkt eerst echt de oldschool actie bij Kramp. Voert omheen.
Tjen Naita. Of keert het er misschien... Ik wil hier... toen is een ankel. Ja. Goed zien dat het oors is inderdaad. Oh, dat is altijd als zeer als je erin joggen. Maar toch wordt hij volgens mij wel weer oppakt. Zodanig dat het kramp is. Ja, misschien ook wel kramp in het goed. Ja, stel ik de regie in het hartstikke bijhouden, zo zitten we toch voor. Want we kijken een keer naar die orenpartij. Want dat is ex-Mara intussen rondkwam met 4 om een fjouwer. Het die al 4 om een treien. Nou is 4 om een fjouwer. En intussen kijk ik al eens keer naar 2. Ja. Maar we hebben rond mij de Reed Witten. Die dus 4 van 12 stingen en ik al op het eerste doen had. Vrij keer zelfs. Maar nou mij 4 van 4 echt stingen. En dan ik nog eens keer naar 12 voor. Dat is een aardige opslag, denk ik. Maar dat zie ik aardig uit. Sterker nog, ik get verlengd door de boppeline. En dat is wel lekker van Tjemerum. Die natuurlijk zo stadig gewoon wel vielen dat het nou gebeuren moet. Verkeerd gaat natuurlijk Tjemerum echt uit de hoeken, kidshoekenwaai. Het is een goede zit alweer van ex-Mara zo. Ja, zie jou net op je? Nee, ze winnen nou. Ja, ik vind ze toch de verrassing van deze dag, omdat ze woen haar van Bitgem en daarna nog van Achlem. Ja, en het is net het makkelijkste lot, nee. Nee. En dan nou ik nog best goed waarom komen van 412 naar 404 en misschien wel 4 gelijk. Maar goed, Safir is dan net. En nu tussen die show, ik had er weer een partij voorbij is die wie net bepaald spant. 4 voor Minion. Is het weer van Fransje in het dueltje Moira Lussens. Die keert maar je twaan. Dus Moira Lussens. Maar de Borkers, Frederik en Harke Slagman uit Goerdien. Ik split ze nog even. Ik ben al blij dat ze Safir kan binnen, maar binnen nou uit. Zijn het Fransje van Nick Lausma, Lars Bos en Jan Klaas Biedema. Die zullen we dus letten we hebben Romsjen. Hier zien het eerst het weggeliek. Fjouwergeliek. Dit is een Joere. Ja. Fjouwer 12 voor in het eerste en dan ga je met Stijs Fjouwer even om. Nou, zie dat je meer met nou wel aan uit zijn kin. Als ik het goed bijhoud, nee, zit het vierde matchpoint voor Tjemerum. Nou, Sjenat Tjemerum nou wel dienwerk met zijn kin. Bij die 4 van jou, 6 van jou vastsprong op naar de finalist. Hé, net, we moeten. Ja, het zit al met zijn kin, dan maakt ze het net aan. We beginnen op naar matchpoint nummer 4. Op 4 van jou en 6 gelijk. Het publiek voert de spanning even op. Ja.
Ja, 2 partijen die span binnen op deze treddelist. 2 keer 4 van de fjouwer. En we kunnen allebei er nog 4 gelijk worden. Is misschien naar Tjemerum zien, ex-Mara. En de opslag komt. We boeten. Oh, 2 keer achter elkaar boeten. En dan is het 4 gelijk. Ja, ja. Ollesbeeks, maar ik wil een witte. 4 van mijn 12. Oeh. En 5 matchpoints gewoon. Ja, dan ben je mentaal nou ook wel echt in het nijdeel van zelfs. Ja, en ik nog begin aan de stuit. Dus ja. Het kan al niks meer leiden. Ja, zij zullen zitten natuurlijk op dit stuit. Kiano van Swinder Koopmans en Stijn Veenstra. En de opslag achterin. En die gaat richting de bopper. Die wil hinnen. Of nee, de kinderen zijn er goed bij, hè? Knap weer waarom. Belangrijk slagje. Keert van de middenlijn. Goeie bal weer boven. Nou, het is een bal boven gaat dan maak je weer. Ja. Ja, ze wisselen ik wel wat hak het idee voor, bij de opslag bij Tjemerum. Ja, de gejuich komt omdat Bommels ik op 4 weerstanden komt. Het is moeilijk kiezen nou. Maar ik derde is het 4 weerstanden. Kijk dat hier. Leuk. Bommels in mijn naam 4 gelijk voor een wedstrijd voor een plak in de vierde list. Hier dus ik. Tjemerum, maar de opslag. Goeie bal, ja. Hij heeft toch wel aardig uit nog. En als gewoon een keertje. Dan is het toch wel mogelijkheden van Tjemerum. Eentje bij de middenlijn een keertje en de oren zitten 8 meter met perk. Is het idee welke kant het kwartje opvalt nou? Nee, ik dacht hier net als gisteren. Kunnen we wel al concluderen dat we nou naar haastrijden omlopen volle mooie keertjes dan op de PC? Nee, hoef ik net een minuut nooit te drinken. Dat is absoluut zo. Ik heb meer keertjes, jongen, meer spanning, jongen, meer beleving, jongen. Absoluut. Nou, is dat vaak? Ik wil zeggen, omdat op de veulen wat meer keerst wordt als het ware. Het is natuurlijk iets minder fysiek dan bij de man. Ja. Natuurlijk, het is jongenskeertsen. Dus het is nog wel eens, Sanon nog wel eens wat wisselvallig. Ja. Fantastische slagen, weer alweer weer mooi. Soms onnodige fouten. Maar ja, dat jet ik bij de leeftijd. Ja. De eerste keer is van Tjemerum. Een boetenbal. Valt bovenop het touw. Ja, nou de Lietse kids. Ja. Ja, risico. Te volle risico, dus kinderfjouwer. Maar ja, ze bent al wend voor omkomen van een F-staan. Van 4 voor mijn 12 hebben we omkomen in een keer van kinderfjouwer. Ik hebben omkomen net. Absoluut, maar als de keertwetten er volgen, dan is het vaak zo. Dan komt ze op een gegeven moment bij op Liekers richten. En toch, dan leest eerst dan valt dan vaak de kant uit van diegene die het al de hele partij voorstelt. Uitblust. Zo is het maar. Soms hoor. Nog even onder de bak. Exmara. Ah, goed Keert. Keert, Var, Tjemerum. Die zit hier voor.
Ik bij mijn naamtje Wommels. Weer de comeback van Wommels. Maar zit mijn naamje tussen misschien of jou voor. En dit is de Farniese van Tjemerum. Die focust is op die opslag van Exmara. Oh, een mooie bal. Hij blijft zitten. Hij blijft zitten. Ja, dat was het tijd. Ja, jouw het waar. En een keert van de middenlijn. Dan weet ik alles aan mogelijk. Ja, Vier League in de size is het nou voor mijn naam. Eerst pakken we deze slag maar. Vier League, Fjouwer 2, van Tjemerum. En deze gaat in het geval in. En hoe de maar wel mast uit. Dus een keert. Een hele hege opslagbal. Gedurfd, maar hij weer goed op. Kunnen we schakelen? Stel je voor dat we weer even naar mijn naam te gaan. Want die staan op dit tijd op matchpoint. Vier League, Skinner size in het voordeel van mijn naam. Ja, Wommels dus helemaal weer omkomen. Want van 412 naar 5 eerste League. Maar nou dan toch de Skinner size. Van mijn naam. Die krijg ik maar die blessure onderkant van mijn naam. Volgens mij wie dat ik deze jonge Jord Dijkstra. Nee, dat weer de Fries. Ja, wie dat? Paar van die blonde kopjes. Opslag van mijn naam in dat geval. Kizai, die Wurkmaatje. Goeie opslag denk ik. Kijk, het hierheen en Ricky na. En is toch weer van... ja, knap die, hè. Knap die is toch mijn naam. Dat trok het naar de volgende list. Maar Pieter Douwma, Sven Kingma en Jort Dijkstra. Knap die, want als je 412 even staan en toch ooit 4 keer weer weer omkeren, dan ja, maat je maar even aan, maatje. En dat is toch knap die. Mijn naam terug naar de vierde list. Wanneer ze het opnemen, de grote favorieten derby. Het is door Rieptje in mijn naam. Dit is Tjemerum. Dat nog voorstelt. Maar hoe lang nog? Geweldig. Het is net geweldig. We hebben omslaan. Toch Mark Rijtsma. Maar wel een goed genoeg. Het lijkt haast in mijn dat hij die bal in de bullig hier maakt. Oh. Dat is 4 blik Fjouwer 2. Zo is het waar tussen. Zo is het ja. Ja. Hartje weer. Ze hebben wat matchpoints. Ja, daar hadden ze dus al 4 van hoorn. Verzilver is je nou noemer size. Nee, ben het werboeten, jeetje. Nou, dan gaat het in het kap komen. Zit ze Kloosterman maar de boetenbal. Die wil heel voorzichtig op slaan. Ja. Ja, ze had ik wat ontwisseling was maar de opslag. En dan gaan we naar Adamtje Halm. De laatste wedstrijd op de vierde list. Dit maar 4 gelijk eigenlijk worden, toch? Beetje spanning, mooi toch? Ik ben net varing in of wel, hè, maar dat is leuk. Hier wat je meer maar deze bal doet. Nou, vol in elk geval. Ik aardig uit. Er komt nog een keertje. Kijk van de middenlijn. Nou, ik denk dat hij op het moment heel blij mee is. Ja. Goeie bal toch wel van Stijn Veenstra. Goed genoeg in elk geval. De winnaar terug naar Bolsward. Ja, die zullen er hier toch ook maar plezier naar zitten te zien, Bolsward. Want een zwiere partij
gaat hoe dan ik in de voeten zitten. Wacht eens even, want Tjemerum kleest dit. Die nemen daar nogal wat tijd voor. Bal dus een lietse meter voor de middenlijn. Die keert. Kind Tjemerum hem voorbij, dan gaat ze terug. Opslag van Exmoira. Gaat dan toch boeten. Toch een anticlimax voor Exmoira. Dat 4 kamer is, maar knappe overwinning in de eerste omloop. Tjimbitgem, Denij van Achlem. En nou... heel knap. We hebben rondkamp van 412 naar 4 publiek. Maar ja, het is nog knapper als je hem dan toch nog goede streep loekt. En dat doet Tjemerum. Dat is Trogit. Nee. De tweede list. Vierde list. Vierde list, ja. Heel goed. Tjemerum. Daarin zo dus Dorip Tjemenaam en Bolswet Tjemerum. Frensjer is al wis. Die woont van Moiralussens. En Frensjer neemt het op. Tjen Arem of Halm. En dat is de partij waar we nou naar Sjen, Sille, Arem staat voor. Is ik de favoriet in deze partij. Tjen Halm staat 6-12 voor op dit stuit. Arem pakte al wat priskes. Boetenbal van Halm. En dan komt de Arem. Pakt Arem het eerst. Arem pakt het eerst. Woon dit seizoen al een keer een van de 4 afdelingspartijen. Die woon ze in Achlem, de eerste. Daarna kwamen ze net maar in de prijzen. Er wien dit seizoen maar 4 afdelingspartijen. Hoe wie dat in dient hier? Volle meer. Ja, ik ga stuk op trekken. Ja, dat wie de afdeling wie wat de klok sloeg. Ja. En dan je een keertdorp komen, werd net een heel soort keerts. Ja, wie dat soms wel in mijn ideal. Hoe zo? Nou ja, bepaalde dorpen hebben die natuurlijk een goede afdelingsbetuurling. Ja, dan die is die natuurlijk altijd nog niet al voor. Dobie is eigenlijk de enige die echt keertskoen in Broeksterwaard. Nee. Er winnen wel meer jongens die keertsen, maar niet net een soort van niet een te keertsen. Nee. Maar we in uw stiet winnen er absoluut meer afdelingspartijen. Ja. Nou, winnen er maar 4. Gewoon wij binnen Zaan. Eentje, dat wie het NK, die wordt letterlijk dit hier nog verkeerd. Jobbegeer trouwens, dat is wel leuk. Is Allast vanwege de hitte toen. Ja, precies. Ja. ...23 augustus is dat voor de liefhebbers om even naar de warm dat de game kids te zien. Maar goed, hoors wie de Zijswest. En eigenlijk is er altijd het weekend voor de Freulen. Er altijd 2 afdelingspartijen. Ja. Laatste en altijd niet. Ja, Piet Maas en Frensje volgens mij. Piet Maas en Frensje. Ja. En Frensje is dit hier net ook al. En dat hebben ze beslist omdat ze toch vaak tijdens de Freulen een soort blessures zeggen. Ja, en als je sneus en snijs, ja, 5, 6, zo'n omlopen keertsmast. En op een dag jour weer, dan is dat best wel een soort natuurlijk. Sommige mensen denken wel eens dat, nou ja, de bal slaan is al die een topsport. Maar het is best wel fysiek als je heel tijd vanuit stilstaan die kracht zetten matten en dan ik nog 6 zo'n omlopen keertsen. Dus als ze zo liever dat eens een keer een keer zien hoe dat gaat. Dat is eigenlijk een beetje een proef. Verstel ervan? Ja, keertsen. Oh. Ja, nee. Nee, ik ben al die jonge jongens, ik ben al je fit. Dus die maken per omloop keertsen. Dat is omdat die vlaggen van de morgen bij Masten aan de binnen worden toen de mensen hem de opzetten zoeken. Dus ze hadden best hier, maar het worden te hut. Vandaar dat er een geen vlag uitstuurt, dat begonnen ze toe. Oh, ik weet net of dit Jen wie van de meeste thuis.
Maar gewoon wij zitten dus een Friese vlag op de Tjerkentour. Omdat ze het waaiden van de Moon vooral. Het is nou wel wat zakken. Het waaide inderdaad flink. Ja, ik heb op een gegeven moment een hek haast omvallen. Als ze die net op de tour zetten. Ze even de verontschuldiging dat de Friese vlag er net ging. Het. Nee. Nou. Nee, traditie, dat is zo. Ja, Arem rint nou te aardig vod. Arem dat kiest mooi. Jorrit Bos, Jitse Bos en Timen Dijkstra. En Timen Dijkstra is dan weer familie van de vastzitter van de Vreulen. Jawel, neefke. Vandaar dat ze een goed lot hier. Oeh, dit mag ik wel weer opnemen. Nee, de verwachting is wel dat is een man dat moet snel oppakken deze pot. Ja, Halm. Ik speel het even Ties. Ties op den kelder. Die keert maar Sietse Hoekstra en Jurre Borger. Allebei een Santjenier. Die zei, goh, ik ben op blij dat we Safie kan winnen. Maar hey, als je er steen. Maar je kunt zien litten. Opslag van Arem bij die vastsprong. Dus ik moet dus jouw gelijk. Oh, chocola vol op de groen hier. Ja, het is altijd lekker, helemaal eerst de chocola optieten. En dan pas de ijs. Hier staat een mix op. Ja, leuk wel. Dus Geert Boeten. Of valt hij binnen? Nee, valt binnen. Moet op. Trap in. 6 jouwen voor Arem. Dus hij valt correct binnen. Ja. Lul mij maar. Hij had hem haast op. Zo, hij denkt chocolade is white. Ja. Het best op bij Halm. Nog Sietse Hoekstra. Nooit één keer is leuk al, hè? Stijs gelijk. Nee, dan is Luider. Ja, de wie een keer. Ja, weer wel. Oké. Dus kansen voor Halm. Dan neem ik gewoon dat Sietse Hoekstra nou de opslag had. Stien ze efter in de eerst
Maar is het toch nog het eerst pakken nou? Maar hem net boet slaan. Tot de wol. Dus een spul vastsprong. Niet zo komst hebben. Ja. Niet zo komst dat mij zal pakken vanzelf. En ik kan in de wedstrijd te komen überhaupt. Hallam woen in de eerste omloop maar 4 gelijk. 6-2 van Dijnem. En in de tweede omloop pakt ze weer een 4 gelijk. Tjemblija. Sterker nog, Hallam Tjemblija. Dat nemen we een derby. Dat nemen we een derby, ja. Dat 4 gelijk, 6 gelijk. Wil ze blijen, maar 4 van de 12 voorstier. Maar de wees toch nog een Halmgong. En die hier dus nou stingen op de treddelist. Laatste wedstrijd op de treddelist. Voor het lang valt me op dat de orenpartijen losgaan. Droon liep mijn naam. Alhoewel, zit ik nou even te denken hoe lang ben ik kleed? 10 minuten of zo? Valt ook wel weer wat, maar natuurlijk. Hoe lang was ik wel vrij, wist je dat? Is het toch? Kieken net volgens mij. Ja, kieken? dat kiek ik in mijn holle, ja. Balbloot zitten. Ja, dat is het uit. Skinner jou vastsprong nou. De bal tussenin. Knap die in. Mooi opslagje. Skinner Sijs. De kinderen. De beide bosjes neer doen van Jorrit Bos en Jitse Bos staan in de perk. Jitse vaak voorin, Jorrit vaak achterin. Dus toch kans om nog een beetje in de wedstrijd te komen, maar die Skinner Sijs vastsprong. Van Hallam. Maar de opslag weer niet. Kijk dus mooi tussenin. Nou strak voorin. Maar die komt er wel uit. Maar die gaat door de kweerlijnen, denk ik. Is hij kweer? Nee, je wordt onmerkt, denk ik. Dus dan toch een keertje. Twijfel bij Hallam, had ik het idee, ik. Maar ik berusting. Ja, wij konden hier wel net zien of die liek hier of net. Want dan ben je in ieder geval bij het opslagvak te lezen. Je kunt het misschien beter zien. Je denkt, het is al een zitbal. Maar nee. En dan... Ja. Op basis van dit beeld kunnen we dat ik net doorhellen. Nee. En hij stuit het op de voeten van de kartmaster. Dus ja, dat kan hij net missen. Dat hij ook weer hier bedoelt. Ja. Nou ja, dat hij... Oh, dat hij goed schenkt. Dat hij goed schenkt. Oh, ja, oké. Ja. Ja, de kartmaster zit goed in het veld, dus ik... En dan kunnen Harden seizoentjes kleermaatje te keertsen. De Tour 40 Dronriep. Tour 6 Munna. Op het Haardveld Perk Ingen. Dus Tour 40 Dronriep. En Tour 6 Munna. Kunnen seizoentjes om op het veld komen. Om te keertsen in Perk Ingen. De Tour een half bal zit. En Tour 21 Jumeren. Kunnen haast deze kant ik wil opkomen om te keertsen in Perk Treilen. Dus de Tour een half bal zit. En 21 Jumeren. Kunnen deze kant wil opkomen om te keertsen in Perk Treilen. Zit er net bij. Dus een lietskeertje in de kans van Hallam om het eerste bordje deze partij te pakken.
Aram Boen in de eerste omloop van Sint-Jabik. 4 voor 2, 6-2. En dan pakt ze Jobbegeer, maar 4 voor 3, 6-2. Het heel eenvoudig dus beide, maar ze zijn goed doorheen gaan. Ja, knap die in. Of nee, dit is knap die in Seals. Jeetje. Ik tel hem al voor Halm, maar nee hè. Waarom denken ze daar heel hoor? Goed in. Terug door het bos. Tussen de voeten, ja. Zo dacht Arend wel helemaal mooi het eerst. Hier is Kine Sais, nu is het Sais Fjouwer. De Petoen 40 Grohiep en Petoen Sais met naam Keertse op Haatveld in Perk Ingen. Dus net in Perk Truiden. Nee, Sint-Paul. En daar is het eerste bordje voor Halm. Dat is toch mooi van ze. Hoe dan ik. Die 0 in elk geval vat poetst. Dus het 2 in. En Halm blieft. Nou, Sjen, wat ze nog meer van kinderen. Wel een aardig opslagje, hè, deze jongen. Ja, Sjoerd. Daar is het best wel moeilijk mee. Linkerhandje, bal met toch wat oors. Toch die tinker nog een jonge van de Beul. Blijf nou. Soundcheck? Ik heb geen idee, maar. Hij had ook niet eens een heel mooi stukje muziek bij. Ja. Het is ook wel vlot. Ik weet wel dat ze tussen de pauze en de finale ze wel even. Er zat wel wat spektakel hier op het veld, op vuurwerkers. Voor de opkomst. Dat was wel leuk. Misschien wel iets van een soundcheck dus. Ja. Tussen binnen de fjouweroren patoeren ik on het inslaan. Mijn naam Dronriep en ik zag bolswut. Ik zag treien patoeren. Ik zag ze meer dan maar net. Dit is Hallam die best wel lekker bezig is.
Zit als ze weer op een zijs komen kunnen. Hallo. Is Git Kweer. Ja, komen ze toch weer op een zijs. Het is toch wel leuk om de Shen. Ja. Toch vooral mooi tanken. Die voor best opslagen Sietse Hoekstra. Ja, geplaatst. Weinig boeten. Ja. Net niet heel soort gang, maar ze hebben toch wel moeite mee. Ja. Een keertje tussen in een volle arena bijna. Ja. Er bent zelfs plak bijkamer. 120 sticks. Alles uitverkocht, dus Ja, alles zitplakken uitverkocht. 2600 plakken. Deze is er strak voor. Ja, dat hij een goede opslag had, slaat er op 4 voor. Maar 2600 zitplakken en dan nog 2000 landkaarten, zoals ze dat bij het keertje nemen. Dus dan kun je roer in. Daarmee kom je dus op zo'n dikke 4400 plakken hier in Wommels. En dat is kijk wat meer. Wie een Skofke, eigenlijk een beetje voor coronatijd, dat het wat roem. Dat hier bij de PC eigenlijk ik een beetje sa. Maar zowel op de PC als de Vreulen zorgen ze dat het weer tan neemt. Bij de PC willen ze wat uitbreiden bij wat zitplakken vond hier. Dat is hier dus ik een beetje dingen. En ze zitten heel wat door wagen om misschien de tribune ik wat groter te maken. nou ja, je bent meer mogelijkheden dan op de PC. Hè? Ik zou meer heen naar show. Zeker. Je kan eventueel al wat bij. Goed teken. Mooi. Dus dat budget dat Keertsen wel leeft. Nou ja, het is gewoon het tal patoeren dat de rest hier eigenlijk constant zakken, maar nou een beetje stabiel bedoeld. Vriend direct 43, nou net 43 patoeren. De focus weer bij Halm. Dit is wel weer een goede bal. Die kan misschien weer om. Dat komt hij ik. En net weer om, dus is het Twageliek. Jawel. We gaan wedstrijd. Ja, jou gewoon geplaatst. Hè? Dus hij shut gewoon van nou, hij komt aardig on. Hij weet het goed te stil. Ja, dan gooi ik hem gewoon diep achterin. Ja, hij kiest op het moment dat lezen wat hij wil. Ik heb weer om, denk ik. Of kijk net. Nee. Mooi opslag. Net zo volle schoen, volgens mij. Deze partij. Nee, deze pot net. Mooie bal van Jorrit Bos. Ja, we kijken wel eens die Jen van goh, waarom jou eigenlijk zo volle omtekenen onder een bennenpartij. Nou ja, jongens van 14 tot 18 is het intussen in. Wat maakt het de Vreulen voor jou eigenlijk bijzonder, Johan? Waarom hadden wij dat vooral wel dan? Als Omroep Friesland zijn. Nou ja, dit is de opmaat naar meer van. Hè? Welke keertjes hier naast een toch, welke keer naast een terugbrekken in de hand was. Ja, ik vind het altijd wel mooi om te speculeren van waar ze het in hem halen. Ik ben er keertjes bij die het misschien met 12 seizoen op de PC stingen. Maar het is echt het volk, het is oorzaaks PC. En Vreulen is al die keertsvolk wat je komt. Het is, een PC is natuurlijk... het wordt wel eens een beetje toeristisch. Een heel soort mensen die komen één keer bekeerd. Dus die komen misschien ook wel een beetje van het feest, van de entourage. En hier komen mensen echt voor het keertje. En dat vind ik zelf het mooie aan de Vreulen. Er komt eigenlijk altijd wel in te Sjen. Als hij op vakantie. Het is net zo, ja, je zit maar vakanties natuurlijk. Het is net zo dat ik elk jaar mee kom. Maar ik vind het wel mooi om hier te wezen. Ja. Want je treft al je oud maten van vroeger,
Had de jongens bij je vroeg markeerd hebben. Op weer een vastsprong voor Arem dus. Wat dat betreft had Halm in deze partij de vastsprong nog net hoor. Dit is goed weer rond. Nou ja, misschien kijk ik beter kinderen nog. Ja, van een plak in de kwartfinale, hè, zeg maar uiteindelijk wel is de finalist. We zitten een goede zitbal. Slot zitbal. Misschien een size van Arem. Die het gaspendaal kan weer even indrukken. Nou ja, waarvan is zo. De omloop ik wint, die gaat in ieder geval mooi een prijs naar huis. Ja. En dat is natuurlijk al heel wichtig. Mooi doen is leuk, maar in ieder geval dan mooi een prijs kunnen huis kunnen. Dat, Zitbal is genoeg voor de vastsprong. 3-2 in het varil voor Arem. Dus ik heb 4 boeten, de opslag van Tim en Dijkstra. dus kind het weer verhalen. En dit wil jongens, ze jou hun net bedel. Ik denk wel dat is een man vechtje tot het einde. Dus de eerste wedstrijd op de 4e list. Al het van plak in de hele finale. Ik los binnen Droriptje mijn naam en Bolzwitje Sumerum. Drorip had het eerste bordje al te pakken. 1-0 dus voor Drorip in die derby. Drorip wat ook de favoriet is. Ja, absoluut. Ik denk dat de krachtsverhouding daar te groot is.
Is toch vroeger ik al een sponsornaam op die shirt bij Broekse Woud? Ja, volgens mij weet ik het nog wel. Venema, boor- en vreesbedrijf. Oh, zo. Ja, dat is... Is een tikkie stoer haast. En die had die een hele leven niks sponsor. Nee, Oh. die shirtsponsor Kidsvrienden. van de Kidsvereniging. Toen al, hè? Ja. Ja. 50 Gilling. Ho, Oh, sorry. 24, de laatste. De laatste wie 2010. toen pakte ze de prijs. Ja. Dat wie het seizoen dat de reglementen qua leeftijd een beetje onpast waren. En dat was voor mij gunstig, want ik mocht nog een jaar langer in de jongenscategorie. En misschien dat ik wel kleer wie voor de senioren. Alleen nog, ja, ik kiende nog een kans om de Freulen mooi te doen. Dus ja, die heb ik natuurlijk mijn beide aan ompakt. Het is na corona dat hij het nog weer oprekt, hè? Ja. Nou is het eigenlijk maar 18 ongeveer. Ja. Beetje afhankelijk van wanneer je eerst Toen bent. wie het 14 en 16 en toen mocht ik dan nog, toen wie ik Zandje, toen mocht ik nog een... Nee. Zijn op het Halm wat op die opslagbank in. Daar zou het ook weer wel aardig sterk winnen. Voor deze keer boeten. Topslag van Jurre Borger. Ketting. Zou dat nou lekker zitten, maar Kirsten? Ik kan het me net voorstellen. Nee. Zodra als je in beweging bent, dan bungelt het volgens mij alle kanten uit. Maar... Die enige maar een bril op het veld. Nou, liep ik dat net onlogisch. Als dat van hem lukt. De achterdiensten van Arem. En dan hebben we het over Jorrit Bos. En de opslag weer voor de Halmes. Is het ook goede kids uit Halm, zit ik even te denken. Die... Cor Sittema komt er officieel bij. Oh, oké. Dat... Pieter van Thun komt er bij. Weer. Johan Meijering komt er bij. Zo. Ja, ik zitten maar en Pieter ken ik dan weer als Bitgemus, maar... Ja, maar die ben natuurlijk van Hinnekamer uit Holland. Die is lekker. Jitse Bos, ik maak een opslag. Wat we hebben in Gazian, Halm. Dat ding ze niet correct op tiert. Bij dat speel echt staan. Er komt weer een aardige bal. Is oh, ik net even erom. Nee, van die staan zie ik net. Dat is toch spietig. Valt er precies tussenin. Ja.
Eerst bij het duel tussen Boswet en Sumerum. Ik het eerst verdeeld wordt. Dat gaat hij heeft door van Boswet. En Droriep, zijn binnenfavoriet. Lukt het in Benamikje. Zij pakken het tweede bordje. Dus een speel, oftewel 2-0 vastsprong voor Droriep derde. Hier de opslag. Die wordt goed keert. Pas een Dermadel. Nog wel wisseling van kant. We hebben Wolskip. Dat ik al Cambuur vreemd het weer. Ja. Net voorbij die kids. Dus komt Adam op een 6-2. Of... Nee, ik denk dat ik lief is. Ja, de scheidsrechter op een slet. Maar Hallam side. Denk ik. Die had hem wel heel gouden was. Maar ja, de scheidsrechter heel wies. Dus ja, dat is ook wel logisch dat Adam die. Maar ik snap, Hallam, ik wil een beetje. Maar dat is wel heel rap gong. Maar ja, aan de andere kant, de scheidsrechter is klaar. En door. Dus hoe vaak Hallam de Freule woont? Ja, Kakkermat zoekt deze 1 keer. Nee, geen 1 keer. Net 1. Dus hoe vaak Adam de Freule woont? 3 keer. Jouw keer. 1980, 1946, 1930 en die wist er zelfs even. Die had 1904 vind ik nog. Ja. Snap ik, ja. 1980, dan zullen misschien ook wat... Oké, Oké, nee, nog net, hè? Nee, wel letterlijk. Ja, wij ben van 83, 84, ja. Ja, dat weet ik net. Adam. Nee. Rusticus. Ha, Rusticus. Ik neem al, het was Rusticus weer. Letter in die Massum. En Hipma en Wiersma. En die wonen van P. Talsma. Reduzen. Oh, En ja. A. Talsma. En S. Velstra. Ja. Peter en André. Ja. Er zit Talsma trouwens. Dat is dan, nou ja. Van Adam. Maar ja, dat zijn we in het begin ik al. Toen ze op een van 0 vaak kwamen. Dit zal wel relatief eenvoudig worden voor Adam. Toen kwam Hallam bij waarom. Ontwakkelijk. Wat wel niet vaardig is op het moment de partij Zo. van Droriep, Tjemenaan. Dan krijgt mijn naam op momenten ja, wel een beetje keertsles. Ja. Dan 0-6-2 is er. Ja, Adam French krijgen we daarnaast in de vierde omloop. En dat is dan niet voor de wedstrijd voor een plakje de finale. En ja, dat mag ook een beetje een derby nemen, toch? Adam French. Ja, dat laat niet zoveel ben geworden. Kijk, en die wint, die zal waarschijnlijk dan al eens tegen het noemen hebben. Ja.
Dus Denmark zal waarschijnlijk ook een finalist uit de hoed komen. Ja, precies. Ja, bij Frans en Arenblok het aanstel alleen maar. Dat zou nog wel eens een leuk potje willen kennen. Ja, maar daar wacht je. Omdat ze meer hem opslaat. Die is binnen. Ja. Grapt in, goede opslag. En zo weer uit. Ja, ik kan Hallam nog wat van. Er is nog wat voor Ori. De opslag weer voor Arem. Martien Dijkstra. En shotje in het perk. Ties op Den Kelder en Jurre Borger. De opslag. Achterin bij Jurre Borger. Kind er net bij. Goeie opslag. Ten volle bij Vodrijt. Ja. Put liep er een beetje uit. Moet ik te volle komen van iemand. En dat bedoelt de groot is ze. Oh, net is ze. Dat bedoelt vooral de achterin. Jurre Borger. De Farinse. De Farinse probeert. Ja? Ja. Dus zowel de verdedigd als verdedigd. Die gaat er in, goed ding. Dus het bij Bolzertje meer een eerste gelijk winnen is. En Droriep op Skinner 3 is. Vast nog een beetje kamistje mijn naam. Nogmaals, de grote favoriet Joert Droriep. En op 8 vreugdeoefeningen komen als ze deze winnen. Daar komen ze als 8 vele partijen woen hebben er nog die op liek gezichten, maar Ljouwert die op 12 mag zit maar 8. En de koprinder, maar maar even Fitjen. Johan van der Meulen. Dat is een soort quizvraagjes van die, hè? Volgt hij je maar even vervelend? Wat is hij, hè? Ik zie de Frans zitten hier, hè? Ja, Frans. Ja? Ja. Iets net toch, hè? Nee, nou ja. Het is ik wil een beetje de meest verhaalissende toch? Als Ljouwert onneemt is, dan. Ja, dat hoeft eigenlijk ook zo wat is. Nee, het keertsmekkerij is zo, ja. Ja. In de keertsmekker weet je misschien de meeste mensen. Kun je dat zo stellen? Ik van oudsher. Ja, nou ja. Ja, nou, dan als we de skiernis hebben omgaan, denk ik dat dat Bossa is. Ljouwert wordt natuurlijk wel keerst, maar ja, Ljouwert is ik weer de verdeeld in Ljouwert, Huzum en zit weer geen Gautam natuurlijk. Zij Straalberg voor Arem.
Maar net al te dikke keert had ze dus ik werd kans om op die 4 eerste vastplan te komen. En dat slag ik denk ik op deze bal gaat boeten. Is boeten. Dus 412 vastsprong van Arem. En dan kan ik je wel vertellen dat Arem trok het naar de volgende Mooi lijstje. nieuw van het departement gevonden voorwerpen. Een lids-blauw pillenbakje. Mooi notenmedicijn hier. Is toch een medicijn, Piet? De Zwaardse kniet is... Ik heb geen pillenbakje. Nee. Ben je al te hebben op die bestuursteunte? Als het alleen een blauw bakje is, dan valt het misschien te. Dus ik kwam de oproep van een Renault. Want die auto's die nog on. De motor doen nog. Ja, Renault Traffic. Oh ja? Ja. Zo'n busje toch? Ja. Die handel, joh. En hij zei toen gelijk van ja, misschien denk ik het heel handig dat ik het nou omroep. Nee. Dan ging ik even de sleutels er nog in zitten. Intussen kan ik alleen skin het Zo, zwaar ja. aan. Misschien de fjouwen van het ploeg van Droripje en mijn naam. Ja, Die derby is ik. Als ik kom net op de derby letter dat hier dus Cambuur Heerenveen zou saai wordt. Want 4 december zit die plan trouwens. Ja, je houdt toch al een mooie partijen zoen. Even zo gauw met 102 keer 4 gelijk 6 gelijk zoen. Ik had het dan heel zo'n mooi padje. Ja. Ik een soort potten waarbij je het doel vakka, maar toch weer van 4 om 1 weer waarom de 4 gelijk en van 4 om 12 weer waarom. Volgens Geer is die maar 4 om in je voortje Frensje. En uiteindelijk werd het 4 gelijk 6 gelijk. Dan Frensje nog terug. Die in de eerste omloop. Ja, datzelfde Frensje kan als terug te winnen. Het is waarschijnlijk Arem een plaats voor de finale. Ja. Zou 10 keer het dan ik wezen. Toch maar even een wachtje. Want misschien niet worden we het in elk geval zien. Het duel tussen Sjemerum en Boshut. Of er een keer wol of net voorbij is. Ja, Ja. dat mag niet worden derde. Bij een stand van een eerste league en Fjouwer 0. En die Fjouwer is van Boshut. Daar zit de spanning nog wel in. Hier zit de spanning er net maar in. Denk ik dat we hier naar even een oorschakelen naar Drorip met name. Want die kan ik wel eens gauw niet wijzen. Hier de opslag achterin. En het is in het lief van een menamer. Denk ik. Dus een derde keer te slissen. Of weer denk ik waarom kwam in het perk. Het is voor, ja, dit gaat echt als een hele dikke nachtkaas uit. Vond het trio daarom dat ik het terug. Die kids zijn dan mooi in de prijzen. Ja. Komt de voorspelling van de Vreulenvastzitter. Die ik dus er even op de telefoon hier uit. Want die zou misschien wel uit, want die zou Drorip Arem als finale. Nou, ze zijn niet eens gewoon op een rit. Vooral Drorip is indrukwekkend, onthoudt daar. Ja. En wat ik al zei, het meest complete. Ja. Het liet ze de hele dag in. En het Ian die de bob uitsteekt, dat was toch vaak een teken van een Vreulenwinnaar. En als het 3 goede keertjes speelt. Ja. Dus die jongen kan ik wel aardig keertsen. En het is zelfs nog
van een 6-2. Tine Dijkstra weer rond de opslag. Om hem misschien wel te verzekeren van een plak in de vierde omloop. Arem voorin. Die komt heeg. Maar die wordt weer lienen. Ja, dat is clear. Dus is clear voor Alem. Hij was goed zijn litten terug bij een spul even staan waarom komt Twageliek. Heel veel niet mis mooi. Zo mooi grutskwijs op deze dag. Ties op den kelder. Siets Hoekstra en Jurre Borger. Ties op de kelder is de laatste keer. Je hoort het waar mooi net volgens mij nog een keer weer rondkomen. Maar Arem de Strog. Dan kijken wij hoor naar het duel tussen Menaam en Roriep. Een echte derby, maar spanning is onthoud daar geen sprake. Dennis Bida van Roriep. En Alad van der Meer en Jort de Kroon houden het aardig op een rit onthoudt daar. Sterker nog, stem op jou en 0 voor dus. Die is wel een fraaie bobslagsjongen van mijn naam. Kregen het publiek wel even mooi. En dat ze nou nog wat wollen, dan mag het eigenlijk nou gebeuren. En dan hebben we net bepaald een dikke keerts. Mijn naam, Liets Keertske. Dus onder bak achterin strak. Ja, risico nemen, maar balkje boet. En dan is het al skinner 4. En dan ben ik bang dat het van Pieter Dauma, Sven Kingma en Jort Dijkstra wel eens een Waterloo wijze keer hier in Wommels. Dit is Jort Dijkstra. Slaat voor best op. Sectie hier. Zo dus nog een keer mooi, liep het mij. Is goed, waarom weer? Ja. Zitbal. Goed in. Wat wel aardig is dat hier naar left 3 spelers van Dronriep Verruut combinatie DFC onder de Santje en op veld staan. Maar dat wordt zinnig hoor. Dus Jort Dijkstra en Sven Kingma van mijn naam spelen mooi Allard van der Meer van Dronriep in hetzelfde voetbalteam. Al dus assistentskiesjochter Erwin Seinstra. Dus dat is de bron, dus ik het verkeerd zie. Dan kijk ik het foto even. Mooi zo'n extra backup erbij. Ja, dat is wel lekker. Hè. Nou, dan krijg je even wat informatie via de app. Daar ben ik heel dankbaar voor. Want soms weet je net wie Piet en Klaas winnen en hij liet er ook wel in. Maar dat is al. Bij jonge jongens uit blonde kapjes. Nou, dit is soms ook heel moeilijk te zien. Hè? Ja. Dus Jort Dijkstra onder opslag bij die 2-2. En een goede bal, maar komt dit wel aardig uit. En dan komt hij de keer te lezen. Die voetbal van Jort de Kroon. Ook is Pieter Scanninga. Familie van? Dus familie van, ja. Omke van Allard van der Meer. Ja, dat wist ik. Oh, dat wist je wel. Ja,
Hebben we nog Wie van de Montpetit, dat is hier al mooi. oké. Hebben we nog meer familielinkjes? Geen idee. Ja, Sven Kingma is dus zoon van Cor Kingma. Vleulenwinnaar in 98. Die link in de lijn. Ja, maar dat zijn binnen wel heel soort leuke dingen. Ja. Ik heb zelf bijvoorbeeld nog maar Karel Nijman keert. Ja. Die hield ik dwars van, die hield Martin. Nou, dat zijn wel heel veel leuke dingen om te zien hoe dat er weer een nieuwe generatie ik ben verkocht in het speeltje. Beste meesten, graag in En van het volgende 4 nooit. Die ene zoon, en goed drinken. Die is echt zo uit de bek stappen kan allemaal. Ja, Club uit Balzut. Maar daar hebben we weer iets verkocht van een goed doel. Je kunnen ze vinden bij de kantine van de Keersvereniging Bommels. Kun je naam nog wat van? Dan bak maar ze dan. Dus ik nog keert weer van de Bobbeline. Dus 2 keer die slim van kant. Jouw tweede vastblok van mijn naam in het eerst. Om toch nog van de hatelijke 0 te komen. Bij Bosseltje Merum voor een plakje in de finale is het Twageliek. Dus dat is een mooi spannend. Deze wijze had Dorriep toch wel... Nou, ik zei het verkeerd trouwens. Ik zit Bosseltje Merum voor een plakje in de finale. Een plakje in de hele finale. Mensen Arem in haast zelfs een plakje in de finale. Ja, die bloot stingen in die ja. Maar Dorriep had dat nog aan makkie goed. Zo, ja. Wakker 4 wingen even mee. Ja. Een keer steen het noemer. Ja. En nou op een vierde list nog een keertje in eerst. En het is altijd moeilijker je topfavoriet binnen dan omdat ik wier te maatje. Verlinde wies wil u dat ik op een Freulers dat net altijd uitkomt. Nee. Maar ik zet Dorriep nog altijd op in hier bij de bookmakers. Ja, het zou waarop die vanzelfs tegenbij ook wel is. En ik een aardig verliezen haar. Keertsen, maar Rutte Keertjes bracht. De techniek van Simon Mindersma, die natuurlijk eerst in de naam wennen. Ja. Nou in Dorriep. Die is je zoon. Vind je de PC woon. Ach ja, ik kan al hele regen opnemen. Maar... Nee, maar Dorriep sowieso. Het jeugdkeertje op alle vlakken door ze al jarenlang mooi in de top. Is het toch weer dat hij zit? Ja, dat is toch een heel goed iets. Een jeugdbeleid wijzen, dat kennen we dus. Natuurlijk, elke vereniging heeft wel eens een lichting dat ze een goede lichting hebben. Maar zij hebben eigenlijk altijd een goede lichting de laatste jaren. Ja, de laatste 4 2 keer wonen hebben ze goud bevallen. Zijn dat ze nou... Ja, maar net al in de hier, maar dat is bij de squad jongens. Het is vooral hier. Ja, die is voor nog, de 6e league. Ja, dat vooral ik. Ja, zeker, ja. Nou, Jesse Steenstra ben het er nou natuurlijk ik. Dus bij de afdelingspartijen van CDO pakken ze ik alles. NK. Nou, je Brent Jesse van Beem en Lorden Jas. Nee, Lorden Lars. Ja. Ik zou dat, is de PC verkeerd. Dit is dus John Lars. Ja. Maar ik zei Lorden Jas 1 keer. Voor mij verbeter ik me vond, maar ik kreeg nachts nog een appje van Lorden Jas. Ja, Jordan Lars. Dat hij heel het lijstje moest om die verspreking. Dus ik denk dat hij nou trouwens in maten Jordan Lars neemt. Ja. Lars, Jordan. Nou, dat nou ik nog meer. Is een simpel van Dorriep. Dus een keer slap al lul ben. Voor het eerste Dorriep voor een plakje in de hele finale. En zo hebben we de eerste hele finalist op papier staan. En dat is Dorriep. Dan kijken wij hoe naar de enige partij die op dit stuit op Shield waande is. Dat is Tjemerum Tjem Bolzut. En daar is het best wel spannend. Er is namelijk een Twageliek en Sijs Fjouwer in het voordeel van partout nummer 1 van Bolzut.
En dit is Bolzert. Maar een goede tussenische bal en die gaat kweer. Sterker nog. Er zijn haast wat slachtoffers in het publiek. Dus 3 om het waarde vastsprong van Bolzert. Dat als ik het goed zie, op in Eeghoek een heel tijd wel een beetje de vastsprong hier. Ja, het gaat altijd wat om. Ja. Bolzert kiest mooi. Daniel de Boer. Farise. Jonathan de Boer. En Alon Elzinga. En die Jonathan de Boer en Alon Elzinga die wisselen wel wat in de opslag, ga ik u vertellen. Dit. Achterin zit Alon Elzinga. Oh, ja, dat is ook wel een beetje in het paad. Ja, Elzinga, zou dat dan weer een broekenwijze van Joram Elzinga? Ja. Dat wist dat? Ja, dat weet ik. Okay. Freule winnaar. Of gaan ze de finale hebben? Nee, volgens mij is het gewoon. Check. Joram, die vlees ik hartstikke best keert, wat we zijn. Ja. Ja, Bolzert woen in 2024. Ik mag een Elzinga. Kijk je nooit, zie je nou. Dat is een S. Elzinga. Twaaielien. Ja, dat is weer nou ook gewoon de Sjen, hè? Dat ik weer familie van. Dat is ook weer familie van. Rijtsma, Bielsma en Elzinga. Ja, ik had het Twaaielien. Onze van Sijsbierem. Zo, en in Tattoo Santje won Bolzert ik. Maar daar zie ik geen Elzinga bij. Nee. En hij is er volgens mij ook nog een zusje wat kietst. Ja, dit is Sil van Elzinga die dus toen gewonnen had. En dat is Noah Elzinga, toch? Dus haat was een keertje nevens mij. Dan ga je een echte keertsfamilie. Hè? Joram Elzinga is derde in 2021. Het hier dat Steven Koster met Chum won. Als je het Jellen Beens van Jelmer Miedema. Ja, nou ben je weer compleet. Zoveel linkjes in de keertwild. Is je op de Tjemerum, zoals deze hele partij eigenlijk het werd Loekekin. Hier zil Droriep toch ik maar met plezier als je het channel nou daar deze partij. Het is weer goed keert van Bolzert op het 6-2. En ik zie dat Bolzert hier maar, of Droriep hier waarschijnlijk maar plezier als je het channel, omdat ja, zij natuurlijk makkelijk teruggang binnen naar de hele finale. En dat haar het eerste onder deze partij komt. En hoe meer energie het kost in deze partij, hoe gunstiger dat voor zelfs voor Harten is. Dit zit de Hoyt, Elzinga in de midden. Ah. Dus dat is voor jou ben minimaal, weten we nou. En, de man daarnaast is Reinoud Monsma. Ik ken Art Keertsen. Ja, trainer van Tjemerum. Dus ik heb nog van het Tjemerum om de wedstrijd weer in Liekweeg te brengen.
Jantje Meerdem, die nam hier net neemt. Imco Jensma, Mark Rijtsma en Sjitse Kloosterman. Ja, die doet ik als jongen natuurlijk. In de eerste omloop in de 4 wisten van Jester Littens. Daarna pakten ze maar 4 van de door winst op Sint-Anne. En die is direct wonnen ze van Ex-Moire. En dat werd een rollend van de partij. Die heeft klik. De 124e editie van de Freulen. Volgend jaar hebben we dus de 124e. Een jubileum hier. Dus zullen we op een ziekje weer wat speciale dingetjes te betinken. Daarvoor had ik u vertellen. Maar ja, natuurlijk net alles voor Jan. Maar dan wist al wat of niet? Nee. Dat suggereerde ik wel een beetje. Ja, ik denk misschien heeft hij inside informatie. Vliegen doet je, hè? Ja, knap. Ik vond het wel mooi dat ze de winnaars van 24 en 50 Jelien uitnodigen. Van 24 Jelien is Wommels. Maar Kees Adema, Jacob Klaas Heidsma en Hendrik Engbringhoff. Miellichting, dat wie de laatste. Dat die miellaatste. Dat weer die les. Wist ook Wommels er al kan doen? Nee, volgens mij wie het Mars. Oh ja, die... Is dat de finale geweest? De sparring van de verste Mooiskro is de Tredderlist-complex. Wordt hier Ja? wiezen op het blauwe medicinebakje dat ik hier in de hand heb. Misschien heb ik het wat broers. Geert en Herman, denk ik. Medicatie. Dus Kinningen of bij zelf. Ja, Jacob Zagemans en Geert en Herman Sprik. Zagemans en Herman Sprik gaan natuurlijk nog een soort puntpakt in de hand wassen. Van de Tredderlist. Toen is hij ook gesteerd op het treien, Frensje en nummer treien, Broeksterwoord, J. van der Meulen, Soeboer en Bloem. Yes. En mocht je letterlijk skikelen wijzen, Johan van der Meulen zit hier nog aan mij. APC-winnaar. En die shot naar Bolzertje, Tjemerem, Trijgelijk 2-2. Betoer 23 Borrelius, Betoer 28 Frenzit. Ja, en ik kan het net eigenlijk eerlijk zeggen wat deze partij nou heeft Talukesil. Was dat je favoriet? Nee. Maar ik zie ook net van denk, hey, die ben op alle fronten beter. Nee, het is mooi lichtwicht. Ze zijn om elkaar weer. Ja, ben ik net per se 2 partouren die we op basis van scorebordjournalistiek hier echt verwachten. Omdat ze alle 2 keer een aardelijke partij woen hebben. En even gauw spieken, ik een prijs gepakt heb. Ja, ik denk Bolzert volgens mij. Oh ja, 1 keer te redden in de eerste partij in de 100. En je mooi zelf kiezen in welk perk. Betoer 28 Frenzit. Wie pakt de vastproving in deze partij? Nog een keer niet in. Want dan komt de Keets, denk ik. Ja, het waren Keets. Hij luidt er lekker bij. Het is toch net als hij dit shot even los van. Hij zit visselijk tegen de bobbel in. Oh, dat kan net zo volle tussen, hè? Nee. Er zit er wat meer daar, valt me op. Schande. Ja, tegelijkertijd denk ik charme. Ja, op PC zet je er dicht op, maar ik zou me hinnen dan. Ja, hier is het iets dichter op vaak. Hè? Ja. Vaak nog een beetje dichterbij. Ja. VVV Tjemerem, Tjen
Bolzwart. Weer de officiële en zeer originele naam van de beide keersverenigings. Er er altijd wel een mooie naam bij tussen zitten. Maar in dit geval is de VVV. Dat zit voor Vereniging voor Volksvermaak. Tje. En het is net Bolzwart, maar Bolzwart. Ietsje meer voor mij een van de oudste keertclubs die er is. Oh ja? Ja, een hele oude. Dat is de mooiste keersvereniging nou, maar wat er binnen een mooi bij. Dat is die lievelings. Als je nog niet denk je. OKK, oefening, kweekt, kunst. Ja, hij had het toevallig wat kleiner sto daar ik zelf wat just bij de keersvereniging Bitgen. Nee. Ook ik kan Bitgen. Oefening kweekkunst. Het is wel mooi, maar ik zeg oefening Ja. kweekkunst. Vind ik wel binnen meer OKK staan. Nee, dat ik weet. Nee, toch? Volgens mij bestaan OKK, volgens mij bestaan wij bijna 130 hier. En volgens mij is het meer nog ouder. Ja, nou ben ik hier echt wel heel mee bezig. Want ik zie je dus nou op Copilot. Ja, hoe wist we daarvan? Maar hier staat grauw. Wetterlangen. Maar ja, die zit net op een listje, dus die tellen we net mooi. Oprichting 1853. Nou, we moeten natuurlijk net als zekerheidje hanteren. Hè? En ik fake nieuws wijs dit. Jouw kliniek. Ah, ze mogen weer van Bolzwart. Dus zij sjouwen de vastplank van Bolzwart. Tjemerum, sorry. De Vereniging van Volksvermaken organiseert al sinds 1879 volksvermaken in Tjemerum en omstreken. Dus 18 Ja, jaar van de zand. hier zit ik weer bij de formele bond ontstond pas in 1897. Maar lokale verenigingen bestonden al veel langer. Ja. Mocht je dit zit het luisteren en denken, ik weet zeker wat de eerste keertvereniging van Friesland is. Mail mij even dan. roelof.devries@omroepfriesland.nl roelof.devries@omroepfriesland.nl. We zijn nog Tjemerum die heel iets even omkwam van een lied heeft staan. Nou, ik eens een keer zelf op de vastplank kom ik in. Ja. Ja, dan Piet. Nee, dat is zo. Maar ik ben net even. Wichtig slagje. Ja, zeker. Ik kan echt zo'n breakpunt wezen, even niet een partij. Opslag voor Tjemerum. Hij staat nog weer. Ah, gaat ze gewoon naar rechts. Ja, hij staat nog weer. Daniel de Boer. Nou, glimlach bloot wel. Ja. Dat snap ik dan net. Maar Maar een speeltje. ja, dat zou ik wel zeggen, maar dit is wel een... Het is net Winia hier. Hier mooi even Pieter Tolsma achter haar. Winia heeft zelfs ik hardclasskeerd. En een van de favorieten van de vrouwjes PC. Die wij zelfs ik werd live uitsturen. Achter haar vriend. Even Pieter Tolsma die in de... Wat weet ik weer? Goh, ik ben al via de finale. Finale. Ja. En wie al stappen is even omkwam en is stelt voor takkensseizoen. Dus hij docht weer volop mooi op een haatlas. Ja, haar Remmel Bauma op zijde zetten. Ja, die is stoppen. Gauw, help je even. Wie er even van de plak aan? Goeie vraag. Dank je.
Jongens Sippel. Nou, dat kost wel eens gelukkig. Ik mocht het van Chris Wassenaar. El Gigantes zoals Tom eerst. Kijk, net te volle tijdens de Vleulenpartij. Hè, oer, stellerij en haardklassenkeerst. Nee, had ik wel een punt. Ja? Ja. Dan ben je natuurlijk juist dat jongenskeertsen. Oké. Nou, Stoot zei en Chris Wassenaar zei dat dan gewoon weer stil. Maar ja, je moet je op een gegeven moment wel je tijd vol lullen. dat is de orenkant, joh. Ze- Nou, het is wel een mooie partij dit. En dat moet Chris natuurlijk echt snappen. Ja, hartstikke Ja. mooie partij. Onderhoudende partij. Weinig fouten. Adam en Frans hier kom je tussen ik op het veld. Mocht je letter iets kekelen binnen, dan hij misschien mist dat Dror Riepal de hele finale helle had. De grote favoriet Joert woon maar 4 van mijn naam. Dit is de strijd om het tweede plakje in de hele finale. En naast is het Frans in Adam, de winnaar van de steennoemer in de hele finale. En Gitte Strog naar de finale. Wat is toch van het fenomeen steennoemer? Ja, dan kom je naar de hè. Oh. Waarom net? Ik kan niks zeggen. Gewoon. Die door eerst nog een voorronde. Nee. Oh. Net omkomen gaat altijd zo best. Oh, de best zijn. Hans En Theo dat- zei ooit. Tradities is een ander woord voor. Dat doen we altijd zo. Ah, maakt het wat inzichtelijker. Ja. Wat makkelijker. Voor de list. Dan mag je natuurlijk in alle categorieën dan. In de haardklasse gaat natuurlijk het seniorpartour. Ja. Ja. Loopt nou in, dan loop ik altijd in je stingen. Ja. Kijk ik neer. Bij een bit van keertje hebben wij op de snelheid van de vanuit vandaag altijd tolven. Ja, dat is, dan mag je in ieder geval 2 keer winnen om mooi een prijs naar huis te gaan. Ja. Stel je voor dat je op de vanuit vandaag op de snelheidskeertje met seniorpartour om hinders. Dan kun je 1 keer winnen en hij een mooi een hinder naar huis. Bewijzen van. Ja, dat kan natuurlijk ook niet. Nou, krap u nog wel. Daar laat de kids. De eerste kids. Opslag van Bolzut bij de Fjouwer om het draaien echt te staan van Bolzut. Voorin en voorbij. Tweede keer. Oh, het was een kind, sorry. Ja, is goed. Dank je. Zo vaak, hè? Nou is weer beter mijn naam. Kom maar werkelijk goed, hè? En vanzelf, hij heeft een smoelenboekje. Nee, dit is Reiner Triemstra, die ken ik. Ja, Had het zelf ook wel aardig gekeerd geweest. zeker weten. En zijn zoon ik. Dat is teken Triemstra namelijk. Boende Freulik.
99. Tegen het Klaverke Fjouwer eigenlijk. Nee, had een jong Nederland nooit doen. Ja, 14 keertjes hebben we nou het Klaverke Fjouwer. Dat betekent uit overwinnings op de Freulenpartij. Dat is eigenlijk de eerste vaak. Hè. Dan de Jong Nederland partij. Dat is eigenlijk het Nederlands kampioenschap voor afdelingspartijen. Voor junioren is het 21, 21. Ja, dat wie altijd die 21. Ik weet dat dat inmiddels nog zo is. Nee. En dan hebben we de Boespartij. Het Nederlands kampioenschap ik voor afdelingen. 3 afdelingspartijen dus eigenlijk. Dus je bent eigenlijk altijd wel afhankelijk van een goede afdeling. En dan nog de PC. Nou, Rick Mindersma is de nummer 14 die dat vriendenweekend dien had. Hij is dan maar 21 hier en had dus alle fjouwen woen. En dan krijg je het Klaverke Fjouwer. En dan steer je wel in een mooi rietje. En dan kun je tegen het Riemsen wijzen, maar topscorer alle tijden. Ja, Qua punten ontan. uiteindelijk elke iemand ik wat mis op zijn palmares. Fletcher begint goed. Zijn arm. Die pakt het eerste boot. Eerste bordje. Dus een hele bal van Tjemeer. Een variatie die we dan net altijd volle schoen hebben. Dus de partij. Die we hebben om. Ja, maar de keertje is net voorbij. Kouwelijk. Dus goed in wil toch Tjemeer. Toek, goede groen. Dat is een goede zitbal. Ja. Komt Tjemeer misschien wel 4 van de 3. En dat hebben we net zien in deze partij. Een vastsprong van twee eerste. Dan komen ze toch steeds dichter bij de hele finale. Ja, dan pakten ze dit hier niet een prijsje meer. Maar kiezen ze Samba wiswijze van een tweede plak in als geval. Ja, waarom het rijden? En zij sjouwen de vastsprong van Tjemeer. Een belangrijke slag, maar die kind boeten. Dus nog kansen varen Bolswet. Ik vind het net zo levendig bij Bolswet. Het is wat vlak of zo. Bij dit punt denk je nou dan wel. Ja, maatje even een beetje oorlog. Ja. Meld je even van jongens. Nou, dit is een cruciale slag. Savolle is wel duidelijk. Fjouwer om het rijden en Seis gelijk. Wordt het Fjouwer gelijk? Wordt het 4 van het rijden? Oh, die Hij is komt voor. Valt boven de kaprap. Ja, ja. Tjemeer hem. Ei. Als je deze partij nou nog voortjouwen. Dan zie je nog wel even op dit moment hebben ronddenken. Seis Fjouwer voorsteen. Alle kansen op de 4 van het rijden. Maar nou toch, Fjouwer is een gelijk. Ik nou bloot het vlak bij Bolswet valt me op. Dat is echt wat grappig. Hij gaat in de boppen trouwens. Ja, hij gaat in de boppen. Staat er boven. Ja. Maar echt haast niks. Ja, hup, hop. Ja. Ik fiets, ik bedoel, iedereen had recht op zijn eigen emoties. Je kun je game wel, Jan. Het
is een hele keerswaar wat dat betreft. Dat ben ik alleen. Een boppenslag voor jouw punten. Hij gooit er naar boeten. Oh. Ze hij het in handen om 4 te rijden voor te komen en nou Sjurrutje in achterstand. Punten moeten we pakken, Tjemeren, maar net alles fot, ja. Wow, dat was zo mooi, hè? Oei, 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 oei. Dit ben... Ik neem maar dat hij hem nou weer houdt. Ja. Ja. Alle cadeautjes. Ja, coach Reinhold Monsma precies wat vuur erin te krijgen weer bij Tjemeren. Webboeten, och. Ja, gewoon Ole is wat. 6 ballen op Riegen. Fortune. 4 om 4 om 3, 6 jaar voor. Dat zit binnen een paar minuten zit 4 jaar achter. 4 jaar achter. Zo. Nou, en Ja, dat is het leven toch goed kies van oor. In Ja. plaats van dat je het zelf al je vallen liet. Het lijkt net om iemand. en dat valt net als coach, valt net maar als coach nou die jongens nou nog. Ja, maar je sissen. Ja. Ja, maar wisseling die in. Nou, dit is hier een aardige zitbal. In elk geval Verkeerd. Geerts. Dan werd het een zitbal. Is helemaal net verkeerd. Oh, nee, ik heb... En zitbal. Nou, dat is goed voor het vertrouwen, zullen we maar zeggen, van Tjemeren. Niels Frenscher is in de 12 vastsprong pakt in die orenwedstrijd. Het is een arm. De winst van Dorip dit hier. Alle overwinnings van Dorip dit hier? Ja. Welpen meisjes. Ja, James Chen. Dat Jong is wel Nederland. minder, maar krijgt op van de buurman hier op de beste buur. Welpen meisjes en Cabo, Jong Nederland en Cabo, seniorenboen en Cabo. Senioren van Mooi en Fralje. 50 plus heren. Ziet iemand minstens maar er zelf bij? Nee. Nee. Jong Feitenpartij woon. Is Jong Feitenpartij nog een antwoord? En het Jeu de Pilote, Jes Lint is ik woon. 1, 2, 3, 4, 5, 6 partijen. Omdat Simon Minnesma wil graag de
oppermachtigheid van Dolly Even Beven, Shelley, ja. Shelley. Ja, nou ja. Nou ja, we gingen het dan niet zullen horen. Ja. Dat dit seizoen eigenlijk alles hun kant op valt. Maar dank ik ons Simon Mintersma. Ja. Dat laten we er even controleren. Hij zet nog een soort tiering. En maar de wetenschap dat de jongensbond nog spelen willen mag. Die hebben we nog mist. Die komt nog. Ja, soms zijn er nog in het waarbij komen kennen. Mag ik er nog worden? Mag ik Mintersma? Nee, de jongensbond. Die is moest aanlast. Oh, die jongens. Sorry. Ja. Smoeten. En dan werf jou het waardje meer. Boswet onder opslag. Oh, goed baltje wol. En Kids. Iedereen wacht je op die horenpartij die geënt is. Voordat Bos het opslaan kan. Het kids nummer 2. Ja, 2 hele dikke kids. Eentje voor de middenlijn en eentje erachter. Dus ja, kansen van Bolsward op zich. Eerst die Lietse keert. Ja, het is wel wat meer nog voor dan voor de middenlinie. Dus het 10 meter. Dus het risico ik bij het Merum, maar die gaat voor. Dus de punten van Bolsward die nou vol. 2 punten verwijderen binnen. Van de Weest. Zo'n Ja. heel Ja, lied. op en Rolf. Ja, maakt dan net 2 punten is het? Nee, Oh, sorry. dan heeft ze een size. Ja. Oké. Maar ik denk wel dat ze aan de goede kant. De druk luidt er totaal op. Wat je meer. En de kids luidt. Krijgt voor beide middenlijnen wie het volgens mij. Het redenblokje. Oh ja, sorry. Dus nemen ze bij Merum toch ik maar even de tiert.
komt Bolsward op het eerste matchpoint. Of stekt Tjemerum daar een stokje voor. Kids op de middellijn ongeveer. Keert voorbij nou, maar kan die ik weer waarom? Ja, stekker nog. Oeh, wat schilde net vol Ja, trouwens. jouw Ja, nou ja, kan nog. Hoe is je weer bij Tjemerum, maar de coach. Skillik zal Reinhard zeggen, lietse Kiers. En zo snel mogelijk uit Perkta. Kiers pakken en daar beginnen. Druk van de opslag al, Helly. Ja. Zie je toch wel dat de hele dag dat wel een dingje is met je meer. Omloop je voorrek. Ze kunnen net al matchen met al die matchpoints. Oh, dit is goed hier. Dit liet Kids zien. Of nee, toch nog een dikke. Ja, die goed komt nog een dikke. Hij houdt via nog stuit door de veerline. En dus een dikke Kids. Van Bolsward. Als voor haar om er op zijn kliek te komen. Oh, dan denk je het veel te zo breed. Hè? Ja. Dit maar correct. Ja. Kent Bolsward nog in dit eerst blijven. Zijn verdediging in elk geval die dikke Kids. Dus maar net al te volle risico bij die opslag. Toch redelijk stak. Goed op je. Maar het is Vliegend op. heel erg lekker op. Ja. Dus is het Sijs gelijk. En zit je meer dan op het deur. Deze is heel lekker op, Jet. Ja, perfect. En hij is dan beter. Van een plak in de hele finale. Het Sindrori Bolsward. Kiezen die werkmatch. Best een strakke bal. Vriend natuurlijk. En retour. Hij is een kwiet. Ja, hij doet zelf aan de billen. Ja, hij slaat hem aan de bullen. Ja. Hij kan hem daar lezen. Ja, dat is echt wat, hè? Ja. Hij krijgt hem vol op zijn billen. We zullen het Hij zeggen maakt van de handen op de voet. En hij kan hem zo daar lezen. Het is uit. Och. In de reflex eigenlijk. Dat alles goed. Weer een goede opslag. Ja, dezelfde bal. Hij krijgt hem wel goed uit, ik. En dan slaat hij het Ja. te zien. Knibbel naar de bovenbeen. Boppenskonk. Dan werd het zelf eigenlijk ik wel. Ja, hij viel hem wel. Hij had hem wel zoals veel. ik je de houding wel van. Er is, Nee, maar dat is... er is kritiek, maar dat had eigenlijk in het meer. Nee, meer maar hij maakt het emotie. niet aan pijn. Hij maakt het niet aan pijn. Dus. Ja. Nou, maar ik zei, hij pakt hem heel goed aan. Ja, dat is het voordeel van de wijze waarop zij keertsen. Heel kalm, Ja. haast emotieloos. Ook net is dat ze emotieloos binnen, maar zichtbaar. Gooi je net al te volle emoties. Nee. Nou, Vief Gleek, nog geen die werk dus in deze wedstrijd. Om een plak in de hele finale. Nou, we werden vast van Bolsward dat het niet is correct dus. Maatje koe.
Wel knap dat ze zijn in de wedstrijd bleven, hè? Nou, zo'n nieuwe punt. Ja. Op zo'n ongelukkige manier verliezen ze en dan gewoon wel Stoïcijns. stoïcijns terugpakken. Niet zo keer het zitbal. Dus nog altijd in de lead. Ja. In deze partij. Daniel de Boer, Jonathan de Boer en Alon Elzinga. Is je knap, maar... Hey, dit Ja. Nou ja, nou shirt altijd mee van eigenlijk een beetje in het paard zitten, hè? Als het zo niet zo hier. ja, ja. Ja, ja, misschien een beetje... Nee, want hij kent eigenlijk niks. Nee, maar Ja, nee, maar ik zou als let ik erop. dat zoekt er eerlijk zijn, wat Ja, is sure, het? hij zit er gewoon... Ja, sure. Ja, ja. De band zit hem eigenlijk in het paard. En nou hier ik voor het wezen van, ja, sure. Ja. Ja. Als je band zit, dan stuur je je band er uit, toch? Die dochter er zit. Ja. Die dochter zou dat nooit doen. Ja, nou je meer hem in de lead. Lul is een stoïcijns bullshit. Nee, Oh. net bepaald. Oh, wat jouw dier erin valt. Och. 5 jouw, 6 jouw voor. Nou 6 2 achter. Kies er nog een keer. Harende recht. Rochtje. Met in de baltje. Oh, op de beul. Het zal Succesvolle hem coach nou. Ja. Nee, het zal hem maar worst wezen. Ja. Ja, de Maza's wordt in de Droriep. Nog maar net al te volle naar voor Utjen. Want dat is wel de grote favoriet. En die ben natuurlijk heel blij dat dit een boekelpartij worden is. Een Maar ja, spannende partij. bij heel jongen, ze hebben wel meer matchpoints, gewoon die ze net verzilveren, hè? Oren op toer bedoeld. Nee, het is meer. Dus je mag het eerst even dingen werk maken. Ze stien echter, ze stien op de D. Maar kun ze nou toch de wees pakken? Nou, sterker nog, dat doen ze. Ze meren toch bij de hele finale. Knappe prestaties. Ze stien op de D. Werken 12 matchpoints voor in Bolsward. Er staat geen Imco Jensma, Mark Rijtsma en Schitse Kloosterman terug naar de hele finale. Sint-Droriep. En zal uit vorig Freule winnaar Bolsward er in dit geval uit. En gaan wij naar het duel tussen Arem en Frenset. Van de meiskreuwers. Nummer 33, 10-28. Dit is Frensie in het geel-blauw. Recordhouder dus op de Freule, maar 14 winnings. Maar ja, net is het 3 jongens vanzelfs. Nick Lausma, Lars Bos en Jarno Klaas Miedema. Midden 3 man van Frensie.
Die de vastsprong dus op dit stuit hebben. Maar 2 om 1, Stien ik misschien 2 voor. En Aram, dat keert maar Jorrit Bos, Jitse Bos en Timen Dijkstra. Is hij tussen 20 of jaren en is de eerste hele finalist bekend? Nee, dat is het nou. Ja, Droriep is natuurlijk de eerste hele finalist. Sintje Merum. Zit je weer, dat is het ware. En de winnaar van Disselbloed Stingen en die het Just. gaat voor dadelijk naar de finale. Het begin van de partij wie van Frenchit. Arem knakt een bom een beetje in de wedstrijd. Nou, is er wat al iets is hoe de verhouding is? Wat ik mijn skin even gezien hebben, dan het Frenchit toch wel een beetje doen. Een beetje boven deze partij. Ja, achterin ze. Een beetje nam even voor het net en slaat volgens mij voor best hoor. Dat is denk ik Jan Klaas Wiedema. Ja. Info van de wedstrijd weer dat hij Jan Klaas Wiedema van minst op slaat. Maar ja, dat hoort natuurlijk wel eens. Ja. Tussen weer Sais van Frenchit, Sais Fjouwer. Het zou wel een mooi gatje wezen. Maar hij staat hem weer vanuit de boven. En in die draai hem in van Frenchit. Je kent deze man hebben op het leven, hè? Ja. Met name Frenchit. Die vieren elke bal wel. Ja, zo'n hast sinds dat dat ondergang wedstrijd niet correct. Van Bozzert. Nou, het is heel vers mooi spelen. Op een gegeven moment dat je uitstralen naar het instandig van elke bal. Gewonnen punt, elke boven zo'n zitbal even 4, dat hij het zinstander even merken liet van jongens, ja, ik ben hier binnen je net van u. En dan gaat Frenchit wel een beetje doen. Wat ik in de loop van de dag moet zien. De bal komt achterin bij denk ik dus vanuit Jan Klaas Wiedema. Ik kan nog 2 mailtjes krijgen, Johan. Hoe... ja, zo is het al. Hoe wat de eerste keersvereniging is van Nederland. En Hier had ik al een beetje verklapt. hier zou het meer op zijn. En toen hadden we Koopilot al in vregen, maar die kwamen grauw. Maar dat is fake nieuws, altijd. Als we onze bron lullen maaien, is dat toch in Jontje 70 meer, zoals dat zo is. Maar hij kan net een mooiste kidsvereniging, de Namajet.
De Namme. De Nam, alleen de Nam. Ja, dat is het OKK natuurlijk, maar dat is een eigen keertvereniging. De Namme. Dus Doma is nou bitgemis uitsluiten. Dus Doma is nou een Nam. Ik zoek even een Westwis van Raad, vind ik wel mooi. Westwis. Beide naaien krieg. Ik vind Hunsluis, van Hunsluis, ik heel mooi. Blijen, Usnocht, vind ik mooi. Volksgeris in de Leiden. Warberblauwe, vind ik. Ik leuk, ja. Ja. Maar lust. Draaien spullen uit. Zit dan 3 spullen uit, hè? Beeld. Oh ja, natuurlijk. Nou, vind ik hem alweer wat minder mooi. Wat beeld is? Nee, hè? Dat was wel Nee, piek, nee. ja. Ja, ik kan nog weer rondkomen in deze partij. Dan mag het nou eigenlijk wel gebeuren. Oh ja, ik denk dat ik hier trouwens van de trogzetters van Ier. De trogzetters. Echt leuk. Oh ja. Aluka, de collega Nijs, die komt maar spuien in de wand. Ja, spuien in de wand van Hartwig. Dat is de winnaar. Ja, dat is Unaniem. unaniem. Spuien in de wand van Hartwig. Lokwees Hartwig. Dat doet net mooi trouwens. Dames en heren, in de categorie gevonden voorwerpen. Voorwerp nummer 14, een gouden jermbandje. Dan kan je nog in de Een woordklappers van heel mooi Tietjerk. gouden jermbandje. De Jerrebaren, Den Haag. Jerrebaren is ook wel mooi natuurlijk. En de popopleiding zit er in. Nou, houden we erop. Ja. Volgende Een heel partij. mooi gouden jermbandje. Ik ben 98 en 98. Ik ben alleen 98. Trouwien en Fjouwer gelijk. 2 keertsen liggen bij elkaar in de buurt. 2 meter van de middenlijn. En de opslag van Frenscher. Die gaat voorbij. Of ken je waarom? Nee. Die de les van waarop opslag? Dat ken het. En dus prima die en terug arm. Terug Jitse Bos. Kans voor Aram om 3 om 2 te komen. Opslag van Frenscher. Beste bal wel. Doe het op, ja. Maar Weer. ik, Nee, net. nee. En staat ik nog verkeerd. Dus voorbij. En Aram op 3 om 2. Ja, Jorrit Bos gaat er nog even achterom. Maar die van Frenscher in helemaal de recht akkeert. Ja, gaat 4 naar de zijkant, maar net 4 keer nog een moeder kwilling te gaan. Nee, en Dus de hier wien komt trekt natuurlijk net. helemaal uit die hoeken mooi. En nou ja, dat is dit best een aardige wien. Ja, vliegende zitbal weer. Ja, Jorrit Bos en Jitse Bos aan de kant van Aram. En dan hebben we dus ook nog Lars Bos aan de kant van Frenscher. Die zoon heeft nog steeds een soort familie van elkaar wezen. Maar...
Die komt voor Rut, hè? Het is... ja, ik weet net zo dat het heel volle voorkomt. Het is in De Vries. Die zullen bij De Vries zitten. Natuurlijk meer voor dan Bos, maar is er wel eens binnen. Net weer om. Oh, wonderom. ja. Ai, oh, dat baalt Even de van. voeten. En liet hem blippen. Komt even uit. Even een hartskotje en terug. Maar kijk binnen. Toch nog aardig uit. Dus dat de ene bos het goed. Maar de andere bos even wat minder. Oh. Hey. En Panna. Panna, ja. Dan baal je extra, hè, mijn Panna. Volgens de vastsprong nou voor Frenscher. Maar hij neemt er even revanche op die Panna. Jitse Bos. Slaat aardig voor hem. Vind ik een leuke keertje dit. En nu dan ik dit beter als die liedje keert misschien, hè? Ja. Veel te haast zitten. Goed op. De betoeren 40 Dranriep en 21 Tjemeren kunnen haar stations om wat kleren maatje om te keersen. Je mag zelf een perk kiezen. Dus de betoeren 40 Dranriep en 21 Tjemeren. Je mag haast het filmpje opkomen. Dan heb ik nog wat zaken hier op het tint te lezen. Ik heb nog steeds het blauwe pillenbakje. Het blauwe pillenbakje is dan altijd net voor, jongens. Kom op. Ik heb een gouden jermbandje. Ik nog. Jouw Jermans. En ik heb een naar fietsen kijken, is voet op de terp. Dus we zien of haar fietstuin is. Voet op de terp, leuk hier op het tint. Hoe zit bal? Van Master van Straten. Dacht ik. Ja, heel tyfus. Ja, goed op. Net altijd dikke keertjes. French het kind hier mooi wel een gotje slaan. 12 man voor de keert. Dus dan zo'n je denken dat het een platte bal voor Inburg zou. En dat is op zich logisch, want ja, je maakt net op de sterkste keert. Een schilletje. Opslag van Adem. En Oh, hij is ja. plat, maar wel te plat. Dus die bal gaat voor. En daar is in die het gotje van French. Dit is Timo Dijkstra trouwens. Ik zou dat is geen verkeerd. Timo Dijkstra die dus de opslag had. En ik voor is dit nou. Want ik heb ik uitsluitsel oer Jorrit en Jitse Bos. Dat ben Neefkes. Neefkes. En dat ben dan weer geen familie van Lars Bos. Oh, wacht even. Nee, wacht even. Dan zie ik het weer verkeerd. Gadverdamme. Lars Bos van Arem. Nee, Lars Bos van Frenscher is een neefke van Jitse Bos. En Jorrit Bos is geen eens familie van Joren. En dan gewoon een berichtje wat krijgen van Wicherini, ja. Oh ja. Vrouw van Robert. Ja, die gaat keertje uit Arem. Dus het bosjes van Arem ben ik geen eens familie van elkaar, maar de Jitse Bos van Arem is wel een neefke van Lars Bos van Frenscher. Wil je corrigeert, maar ik zou het goed. Ja, goed. Dieren danken, vrouw Kaatsnieuw. Ja, ja.
Nou, weet wat eventjes in de koers leuk toch? Gaan we net echt morgen in het field. Nou, minder familieband misschien heel goed. Oh, ik zou jij er nog helemaal bouwen als je plakken zien nog wel Johan Sipman, maar dat is Jorrit Nanninga. Volgens mij zou ik dat verkeerd. Derde wil ik even corrigeren. Dat is toch mooi dat ik heb. Nee, dat zou ik ook goed. Ik wil je verkeerd corrigeren. Jorrit Nanninga naar opslagen bij Gerben de Boer en Pieter Jan Leijenaar. En Johan Sipman bij Jonas van Beem en even Pieter Klos. Maar stop de tijd. Oh. Opslag van Frensje, die vastsprong hebben van Fjouwer om het 2. Maar nou moest je ook dat ze eens een keer de Fjouwer efter komen, maar dit is een boetenslag. Betoer van Tjemeren, graag op het veld komen. Jim Kinnick keert. Opslag, hè? Maar ik knap hoe zo, hè? Voorbij. Arm knap hem waarom in de partij. Jorrit Bos, goed dingen. Knap die. Toch Adem. En alle kans van Adem om erop te komen. Want Fjouwer om het rijden. Goeie zitbal van Frensje. Zij is 2. Hij rekt het hem wel, maar net goed genoeg. Jorrit Bos. Het is 20 voor 4 en we gaan zo staan gewoon richting de eerste echte hele finale tussen Rory en Tjemeren. Wij zorgen hier nou bij het laatste wedstrijd op de finalist. Ik van een plak in de finale, want er staat nu maar in de hele finale. Het duel tussen Frensje en Arem. Hier op de 124e editie van de Vreulen. Frensje nog wel in de lead. Maar zeker net volle minder. En hier onder opslag maar Tieme Dijkstra. Achterin, nee voorin. Komt 4. Nooit een del. Wat een goede bel, ja.
Dus 4 om het rijden. Maar nog wel van Fransje. Ja, maar in elk geval de spanning een beetje voor hem. Ze is ook een beetje het verhaal is keer, Johan. Nee. Dat is wel heel resoluut. Wat was witte? Dus ik weet dat de laatste keersvereniging is. Dus ik weet je misschien wel een heel soort. Ja, dat verbaast zichzelf toch wel een beetje. Nou ja, hoe kan ik het is verhaal op zee. Ja. Daar wint hem. Nou ja, uiteindelijk als je de hele statistiek zien dat nou houden dan kind uiteindelijk op toe van Louise Kral eigenlijk ook alleen maar verliezen. Denk ik. Louise Krol, Jeanette Winia. Ja. Jessica Terpstra. Jeske Terpstra. Jessica Terpstra, sorry. Ja. Nou, ik doe geen commentaar bij die wedstrijd, dus ik kan me nog net daar is. Maar ja, er is nog altijd wel minder belangstelling van vrouwenskaatsen dan van mannenskaatsen. Dat loopt wel wat rochter, hè. Er komt heel veel meer publiek bij de vrouwen, per se bij Gelieks. Het is ook altijd, het valt altijd kerk naar de vakantieperiode. En de meeste medailles eigenlijk weer aan het werk. Ja. En die hebben altijd al een paar weken vakantie jongen. En hier is het meest met dan nog een vrije dag opnemen om daar weer heen. Ja. Dat is eigenlijk wel vaak een. Dat Ik denk dat dat wel een heel soort meester scheelt. Ja, ja. Dus dan mag je hem of jij er organiseren of op een sneeuw dan. Ja, tradities. Ja, tradities. Ja. Maar ja, dat is ook rond op agenda. Wanneer doe je dat? We waren natuurlijk een Art Meijers partij, oftewel het equivalent van deze partij. De partij van Famkes. Ik van Flitsje met 18 liever zelfs. Dit is de 104e, dat is de 26e editie nog maar. Dat is toch wel apart eigenlijk, hè? De partij in Hitsem. En die is dit hier terug. De Treie Dwarper, oftewel Nijen wie in Mitsel wie is de Nijtjerk. Ja, mooi. Eigenlijk zou daar wel wat meer omdenken van wijzen, maar vind ik. En ook is het natuurlijk net oors dan waar wij daar willen. Ja, nee, absoluut. Ja. Daar staat dochters, dus die ja. Wat is de 4 wie er staan? Ken die daar staan? Dat is de leeftijd van 14 om te mooi. Ja, ik denk hetzelfde als hier. Hetzelfde, 14 14, op 18. dus ja, dat is meer 15 jaar. Ja. Alles in het voordeel van Franscher. En dat wordt nog wat dikker in het voordeel. Wat is het dit hoe de boppeline heen, hè? Goed dingen. Ik vind het toch wel een mooie keertje, hè? Ja, nou Klaas Miedema. Ja, echt. Ik heb hem de hele dag al wat bezoeken, maar op en uit. En ik vind hem op ook goed. Ja. Hij maakt het wel wat flaterker, omdat hij natuurlijk wel aardig gang had in de bal. Dus ja, hij heeft wel een bepaald risico erin. Maar ik vind een mooie keertje op te zien. Maar ze wel graag zien. Ja. Maar ik moet hij zijn maat mooi neemt, maar ik de wil om te winnen. Zijn punt viert. Ja, Ja, dat doet hij goed. Ze hebben maar Lars Bos en Nick Lausma. Het is wel echt een motor. Hè? Met wel heel soort van hem komen. En dat geeft hem tot nota best hoor. Ja, zeker. Zeker als hij nou nog eens even wat moois doet. Want Ja. van heel iets keertje. Dus kan hij voluit stak voor hem. Maar te veel risico. Ja, weer een liedje keertje, dus hij koer ook wat wegen. In 6-12 voor. Dus ja, logisch als je deze bal maar risico die kant op opslaan. Ja. Dus hij kan geen op zijn vreulen daar. De eerste omloop 4, wie in achtersteen. Winnen. Ja, daar is En uiteindelijk, het toe Fransje nou. ja, Als die in de eerste omloopje Volksgeerde. Maar 4 wie in achter, ja. Jeetje. we weer omknokken.
En uiteindelijk misschien elkaar wat een beetje mooi zit en een plekje in de finale bemachtigen. Ja. Op 1 been, als ze dus 4 strijen pakken, waar ik dus is een skonk in de finale. Ja, dan ben je dan heel aan die kant. Ja, Maar deze is nog wel even voor. Ja, ja. Nou, dat is het mooie en het lelijke tegelijkertijd onder jongenskids wat dat Ja. betreft. Goed kids, maar toch ook wel een fout maatje. Ja, en dat mooi. En dat geschiedenis is ook wezen dat een heel soort jongenskids gewoon heel wisselvallig binnen. En uiteindelijk letter wat stabiel worden, minder foutmaatje. En dat dan, die dan echt nog heel goed worden. Ja. Ja, waar pakt dit eerst? Belangrijk, van Zels. Wel een wichtig slagje deze, hè? Frenscher of Arem? Wiedema, maar opslag voorin. Gaat Goed. er goed op, ja. En ik nog stukje weer rond, denk ik. Ja, ja. Doet net een altijd dikke keersoer. Goed ding, toch Wiedema weer. Dan kies maar zien hoe belangrijk zo'n derde man op zijn dag is. Ja. Je hoort ook een heel soort parcours, jongen die hebben 2 man mooi, maar die missen dan toch Ja. altijd. Ja. Dan heb je sokkenbal, heb je dan net. Nou, morgen heb ik jongen die het wel aardig dienen met 2 man en Snits, Maar je mist op een gegeven moment gewoon. Swains, ja. Ik denk dan altijd wel, even nou zo'n Snits. Het is toch wel ergens in je Snits wel in een jongetje te vinden een bal keren wil. Ja, dat lijkt het mij wel. Toch? Maar ja, het kan heel simpel zijn. Goed, is maar even naar deze bal, want het is zelfs een belangrijk moment. Maar die keert van, ik tel 9 meter. Ja, dit is wel een wichtig slagje. Ik bouw de spanning al op. Jarno Klaas zit de kweer helemaal los. Dus hij gokt op een platte bal. En dat is logisch, want het zijn 2 man van de kier. Dus hij zit een platte bal aan, denk ik. Tiemen Dijkstra, maar die opslag. Goed voorin en die gaat voorbij. Ja, Ja, netjes, ja. Dat doet hij knap. 3 jaar, 6 gelijk, wordt 4 draaien. En dat lijkt het misschien wel het beslissende moment in deze wedstrijd. Loopt toch wel goed opslaan, Arem. Die hebben we nog net opjoen, heb ik het idee. Hè? Dat zit wel wat in. Van trok Gameblauwe, stoot zijn strokkeertse. Laus maakt hier aardig onderkomen. Wel een keertje. De familieband sprutsen bij Lausma Tinken. Goalmeester is het wel, tenminste wel Sjouke en Roelof Lausma. Het is een achterneef. Alle familierelaties wel gewoon. Ik denk het net, want ik denk het niet zo dat wij het net Ja, weten. nee, ik zie ze, ja. En dat soms misschien zelfs ik net weet. Wie dat? Die kijkt alsof trollakers, maar dat is wat oors.
Dat gaat lekker voor Frenchier. Ja, de finale komt dan wel heel dichtbij. Mensen weer onder opslag, ja. Hier het op, joh. Het is clear. 2-0. Miedema, ja. Ze vielen het ik. Die joggen het. Maar de skyline van Frenchier op reg. Zult het de goed uit van Frenchier. De man van deze partij, nou daar, van Frenchier, Jarno, Klaas, Miedema. Een opslag goed, achterin niet goed. Boeten. Nou even minder. Bolzut had, zoals verwachten, Droriep had hij tussen, zoals verwachten, een vastprogramma van een eerst. Misschien een fjouwer in die hele finale. Het ziet je meer hem. Als het keek weer versteld aan deze wedstrijd is Jen altijd het doel van Frenchier. Dit allemaal in. Nog net. Ja, we zitten dan toch weer even vod. Fjouwer gelijk. Spanning bloed nog wat. Stiekem waar je er natuurlijk nooit een beetje in kap gezeten van, oh, Ja, nou wel ja. het finale plakje is nog wel heel dichtbij. Ja, dat kroept erin, dat kroept erin. Dus weer op scherpen misschien. Ja. Zo staat het. En dat gebeurt. Dus kans voor Arem om in de wedstrijd te blijven. In plaats van dat het al klaar is. Skinner Fjouwer achterin het eerst, nou 6 Fjouwer voor. En daar hoeft het niet zo lang in. Dat is echt een beetje jongenskeert. Dat... Ja. Nou, je houdt hem even door. En dan moet even een keertje komen. Er staat jou zelfs een zitbal. En Ja. dus kans voor Frenchier om het toch nog hard te maken in dit eerst. En dan ging ik van nu dat die nog een keer mooi. Ja, dat lijkt me niet wel. De bal werd ermee verkundig gebracht van Arend van nou jongen. Dus zie je dat nog maar 12 keer te doen. Van Lars Bos. Komt ze nou ook even bij. En nou wat ik coach is hier dan, hier ik zijn. Even die bal over, no dover. Dus ik hier ik zelf, ik jaag nog klaar deze weer opsluiten. Maar ja, dat is... Gebeurt net. het gebeurt net. Misschien hij het dan al maatje. Bal achter. Hij houdt de zitbal. maakt het nog. Oh, Knap, ja. Knap. applaus.
op zo'n moment dat hij in de wedstrijd dat even te doen. Heel knap wien. Toch Lars Bos en Frensje van Nick Lausma. Lars Bos en Jano Klaas Miedema winnen. Maar 4 van de rijden. Zij is gelijk van Arem en zij binnen. Daarmee toch wel de verrassing van de dag. Want ze hebben haar geplaatst voor de finale. In de eerste omloop staan ze maar 4 voor mij in achter. Het zijn Volksgeren. Ze wonnen die maar 4 gelijk. En ja, 4 gelijk, 6 gelijk zelfs. Is die nou in de finale? Ja, heerlijk. Jongenskeers, dikke prima. De kans dat ze daarin opnemen zien het voorlopig niet te kloppen parcours van Rory is best wel breut. Want ze staan al bij maar een keerspel voor van 0. Ja, als dat bijvoorbeeld Joost hoe dreig het Frensje het eigenlijk hoorn had richting die finale. Nou, die is kijk weer 4 dan. Maar hoe makkelijk het onthoudt de git van Dronriep. Eerste omloop 4 voor mij in Zwijns. Tweede omloop 4 voor mij in Weensum. Toen de steen noemer. Met naam skinnen 4 westen. Dus 3 partijen keer van nou daar. Eerst een zin. En nou zit ze weer omdat nou het eigenlijk fout is. Ja. En het is net dat je meer aan het wil, want die helpt alles uit de kast. En de wil is er echt wel alleen nog. Je komt er gewoon op kwaliteit wat te kwart. Ja, en Tjemerum had best wel een drege wedstrijd daar onthoudt te hoorn. Eerste omloop Jester Littens, keer de 4 westen. Dat is makkelijk, maar daarna 400 rijden zit aan. Toen 4 verliek 6 fjouwen van Exmara en daarna 4 verliek 6 twaartje in Bolsward. Ja, dan kun je soms in die wedstrijd een naaitje in de top toe dat ik wel een beetje uitpoept wees als het ware. Het is green-geeltje, green-oranje en green-oranje. Dat is toch wel aardig door de harkjes, toch? Dronriep aan de opslag en Boeten. Dus hij staat wat je meer. Zo het samen geweest kennen dat Dronriep een derde eerst van deze daaitje krijgt. Dronriep kiest met Dennis Bida, Alle van der Meer en Jort de Kroon. En Tjemeren met Imco Jensma, Mark Rijtsma en Sjitse Kloosterman. Keertje. Dus het is al net beslikken dat dit eerst naar Zo, maar die kind waarom? Tjemerum gaat. Och, wacht. Oh, Ja. Kleine foutjes. 12 in. Nou ja, ze kniezen nou nog, want denk ik, ach ja,
een stredderbordje in de hele dag een keer wat laaien. Hij heeft hem nog knap uit. Ja. Ja, ik zei, hij houdt hem alleen maar delta deze 2 handjes. Ja. Net toen 10, maar ja. Dennis hier hetzelfde als ik oorzien nog holle hoor. Ik vind bij deze man nou een man van 6 jaar. Nou ja, die is ook vertrokken in naar hardklastkist. Is een goed die trouwens. Ja, netjes. Ja, wat ik niet zei, de man wollen ja, echt. Ze willen zo'n goed verkeerpje. Nee, dat is goed. Nee, maar je zegt ik wel zo, ik heb op het toerenkeerstation en ik denk ja, die hebben het bij voorbaat al op, jong. Hè, Ja. maar dat zegt bij deze man net. Die man, die muziek er echt wel een pad van te maken. En zo kan ik denken van, nou ja, het gaat al heel zo makkelijk hoe dat komt wel. Gemakzucht. Ja. Voor. Geef even om. Niet verkeerd. Dus al wat van meer. De achterniezen, maar de pet op. Zit iets kaart. En de opslag is van Sumerum. Scoort uit. Al wat van meer. Twaalf keerts. Ja, hij zit op een tweede rij. Die nou is het heel goed. Die man moet er op de loes zitten, maar ze waren hij achter zich. Oh, dat doe je. Sumerum neemt even de tijd. Tactisch plan, hoop ik. Achterin. Ja. Goed. Hij komt wel rond, denk ik. Ja, Alat van Meer doet het goed. En Oh, en jongen. Kees, Hij. Mark Rijtsma. Ja, bij Del onderlangs. Gaat het dan te hut? Ik weet het niet, ik moet hem even bij hem zien. Ja. Maar mijn gevoel kon hij hem gewoon in principe met 2 handen lezen. Hij gong ik wel hut. Het is goed uit. Krijgt net goed genoeg, want hij komt vol weer om. En dan... Ja, inderdaad. Hoe ken dat? Ja, hij rekte het net volgens mij nog even tussen de vingers terug, heb ik het idee. Ja, ze zullen zelf het meest aan balen. Nog altijd. Ja. Ach Goed, ja, maar hij is nou de saison. dat vol. Ik zou zeggen, ach nou is het voor jou blik. Ja. Oh, is het 6-12 voorsprong hoor. Ja, zeker.
Always look on the bright side of life. Sure. Boeten. Net boeten. Niet noodwaardig wil ik net wel. Maar Johan, dat is dan net. Nee, Maar ze zijn wel dichtbij. ja, en ze zijn wat slordiger, Droriep. Ja, er sloepen wat foutjes in Ja. of zo. Dan denk ik een Max-hucht of... Ja, dat is... Zo heb ik een chin staan. Ja, misschien sloept dat ik een beetje in. Ja. Ja. Misschien maak ik even hoe dat derde punt in. Dat het even... Misschien wat Wiebe Visser, die Rogs, Ja. hun coach. Ik had was gisteren natuurlijk zelfs cap zetten. Ze wat je, nou, een beetje slap wat dat betreft, maar nog een keer weer om. Ah, nee. Ja, het zit er niet in. Komt er een bril op. Zit ze Kloosterman. En dat is net waar leak. Massage leak. In de eerste. En dit is wel best zo'n puntje. Dus wel, want door ik dit pak dan... Ja, dan kiezen ze dit gewoon vrij uitkeertje. En als je meer aan dit puntje even pakt, nou ja, dan wordt het bloot een beetje een partij. Dan, Ja. Ja, als het ook draaien niet voorkomen, ja, dan keert ze het denk ik... Belangrijke slag dit dus. Ah, met ze dat verkeerd. pakken hem wel weg. Nog Ja. Summerend voorin. Oh, ja. Nico Jensma. kwaliteit. En dan is het net 12 miljoen. Dus hij blijft. Dennis Bida van Roy. Ja, en dan... Poeske. Ja, en dan kiezen wat vrije keertje. Ja, die man behalen vanzelf. Ja, 6 jaar voor toch nog zo Jan. En dan 3 miljoen achter. Dat kind eigenlijk net in de grote favoriet van deze dag. Hij maakt net alleen nog hij de laatste 2 eerste wat meer foutjes. Dan jou je meer even de kans. En de eerste kids van dit eerst. Jongen van de Wilder doen even bij. Ik denk dat het rare gebaren te zijn voor die op. Jacob Wassenaar doet even bij. Sorry, Johan van Wilder. Dit is lekker. Wat je meer hem. En dan gaat vertrouwen. Die is tekst Fortune. En nou een bokslag. Mocht er even het winnen dan, ben je wist van dat het een flinke kostenpost wordt voor de keertserie met al die huldigingen. Ja. Hij is even opneemt, maar dat... Goede sponsor op het systeem.
Nou, Sjen had meer nog wat wanken om dus. Even te staan. Persoonlijk denk ik heel moeilijk. In Twageliek, opslag Tjumerum. Moet achterin, maar ik Geweldig. nog Alat van der Meer. Ja, die heeft weinig moeite om die baltjes zo erboven te krijgen. Ja, dan heb je een goede opslag met Dennis Bieda. Dan heb je een goede achterin zit die ze nou dan wel voor Rost. Maar Alat van der Meer. En dan heb je Jorte Kroon. Eigenlijk een keertje die net al heel volle fouten maakt. En dit bedoel ik, op een gegeven moment dat je draai in je voorstelling en dan keer je gewoon zonder al te volle druk keertsen. Als keertsen neem je, dan keer je gewoon vrij uit keertsen. Ja, dan maak je gewoon minder fouten. Nou ja, draai om hier jouw gelijk nog kansen voor zelfs waar Tjumerum. Mark Rijtsma onder de opslag. Boeten. Nee, zelf ik fout die informatie. Dan weer het dreig. Binnen in zo'n pot dan in 2 momentjes die matje pakken om bij te blijven. En ik kom het matje willen. En op het moment heeft ze wel gewoon. En dit is ik goed. En nou, ja. En dan gaat het eruit. Oei, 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 oei. Dus kreeg ik nog potlid door die op, ja, voor de finale als het goed viest. Die stierde bij mij al. Oh ja. Ik liep het wel af helft te winnen nog meer. Ja, het is van een mol wat hudder en nou wordt het wel wat hudder, heb ik het idee. Toen is ik opslagen geweest. Het is vooral belangrijk bij de opslag, hè? Ik vind het... Ja, goed Nee. van de, maar op het bijveld van de moon koek ik zien dat de uitslagers direct wel eerst van hier. Hè? Maar gewoon wel vaak de opslagen natuurlijk het vaak het meeste lessen. Ja. Dat vliegen uit van alle. Het is demonstratie. Ja, maar Sanke maakt die bal hoe die boven vegen. Ik zie een lampje een beetje bezucht. Het materiaal is echt goed. Volgens mij laat het echt net om.
Wij kunnen hem derde verschil niet zitten. Ja, de hut heat, de nap, de... Wat is het dan? Maar ik dacht dat shirt, hier zit een mooi wandje. Dennis Bida, maar de opslag. Goed, achterin. Maar dit trap uit. En door de bobline. Goed in. Vol hij nog alleen witte. Dit is een goede zinbal. Jouw 2 van Trondiep. Dat is nog altijd op het bij de finale. Dit is een goede opslag. Maar Litskitske als gevolg. Ja, Trondiep had dus al zo'n keer de Freule Boen. Ik dus op bijna in achtste. Is nog altijd minder dan de 40 keer van de tegenstander in de finale, Frenscher. Had je meer hem had hem ik woen. In 2007, Johan, van het laatst, had je meer de Freule woen. Dus dan nog wie? Ik ben eigenlijk alle drie wel keertjes die ik nog wel trokkeerst hebben in de haatklasse. Bij Van Inzik een klauwke fjouwenpakket. Ja, Hans was nog. Ja. Mooi, Steven de Bruin. En, Correct. Arnold Zielstra. Ja, keurig. Ik weet dat ik zo'n kenner naast me zitten heeft. Jontje 90 rondje meer dan ik. 20 Jelien. Die is toch 6. Heringa, Zuiderma en Broekstra. Die van het hier. Nee, wat is het? Van het eten, ja. Snap ik. Boeten. 6-12. Dan weer dat hut. De Freule die besteedt zo'n, dat is toch natuurlijk, nooit 100 rijden. Dus zo vaak de Freule net verkeerd is. En waarom? Ja, het hele oorlog wezen. Corona. Net toen. Wat is het? Maar corona. Nee, corona is trok om. Dus dan de oorlog. Dat is heel 12 keer net wel meer. Ja, 3 keer. 1 keer Eerste Wereldoorlog en 2 keer maar in de Tweede Wereldoorlog.
Komt Dron Riep op de 4 wisten. Ja, hier, Allard van der Meer. Hoppa, erop en erover. Weg ermee. Lekker. Dat kost hem gewoon geen moeite, hè? Nee, knap hè. Of ze eigen het dan, ik het zo zeggen. Wist toch ik wel dat het één keer bad is dat er taptoeren uitroepen met de winnaar van de Veulen? Ik heb geen idee, maar het wat bedenk ik dat het te donker weer dat het net uitkeerd zit. Dat is ik, ja. Ja? Ja, in jongetje 54. Stiens en Emmeloord. Bij de bronnen Rinks van Emmeloord. Ja. Vier wien. Een beetje mooi zit, ik is maar treinen. Tjenne is in de finale. Oh, echt knap, ja. Ja. Dan ben je de echte favoriet. En dan maakt je hem dat nota wel weer. Nou, ik werd maar een mooi zitbal. Oh nee, dat is Sumerum, sorry. Ja, groen-oranje is toch lastig, hè? En je kakt het dan toch een beetje in op zo'n dag. Ja. Ja, het is nou net dat we op het puntje van die stoel zitten. Nou, van een mooie wolf, van een mooie daar eigenlijk een mooi keertje. Ja, absoluut, de hele dag. Partij Sjoen, en ja, waar we in de vorige partij natuurlijk een mooie partij Sjoen. Maar Bolswardje meer een 4 league. Ik smaartje meer een wie ik mooi. Scaringa. Die boljongen het feest wel even niet, denk ik. Ja, Nou ja, moet naast toch wel. Door ik wat Joert wint, dan zit er waarschijnlijk wel iets van een feest in de kantine, hè? Want wie het weer, hij wie de omkers van Allard, toch? Ja. Ja, zo goed. Deze jongen. Kies toen dat loopje misschien ook wel een beetje zien. Een beetje de houding. Dit is Jotte Kroon. 18 hier. Van Ise van Lippertoer. Ja. Zie jou het nog net op, het parcours van Sint-Merum. Met Grut Gliekhassen. Zit bal. Ja, mooi ding. Kom kick omheen van Allard van der Meer. Mooi zitbal. Sjitse Kloosterman en Imco Jansma werden in het perk. Jansma, maar die verkeerd van de kist. Terug door Riep. Boerdien. 6-2. Ja, 4-2 gaan ze net op het scorebord zoen op de Telegraaf. Misschien zit ik wel denken, dat wonnen we deze dag net. Nee, je hebt natuurlijk het liefst zo weinig mogelijk.
Hij neemt het iets. Dennis Bida. Dat is goed. Uitslaan. Dikke keets dus. Vaartje Merum. Dus succes, maar net op het volle risico, maar deze opslag in dat geval maar in. Maar ja, vooral de achterin bitter Ollerie, maar over het algemeen denk je dan net naar Tanau. Ja, het is een hele mooie voetbal. Leuk. Dat mag zo wel even vieren in Summeren en omstreken. Dus 4-2, waar wit. Het begin van de remontada. De ommekeer. Het is toch wel weer aardig uit. Ja, mooi dikke keert. Jot de Kroon. Die misschien ook wel wat te min opzacht wordt. Vooral in het begin van de wedstrijd. Nou wel iets meer, had ik het idee. Ja, ze verlezen het wel een beetje naar de platte bal. Zijn weer wat praatjes. De man van Tjemerum. Nou, je mag het toch ergens muziekje te pakken. Ik had voor de Stitse Kloosterman. Imco Jensma is hier links de jongste sectie hier, dus die mag nog leven. Want waar ben 18. Denk ik dat het hun laatste keer is. Het korps, kijk als bij de PC en Savolle haatpassen partijen er weer bij. Slag van Dennis. Nee, het een beetje nonchalant. Kijk, of Ja. winnen er al. Of Ja. met de kop in de finale dwalen. Ik weet het net, maar. Die 2 heeft staan, houdt het een beetje zoen even. Net pakt ze uiteindelijk de trein om hem in. Dat Joeg Reinhard Mond van Alhoorn, de coach van Tjemerum. Zie je dat? Nee. Hansje Bongij Rogs van hem. Komt achterin. En laat het plak. Laat hem nog eens plak, ja. En dat applaus ik van diezelfde Reinhard Mons. Maar ik denk dat hij... dat liever ik het signaal weer van Keertsdel is. Hè? Ja, Keert moet voorbij. Ja, moest erbij.
Nou, dan weet ik even net wat hij nog weet hoe. Maar die... Wat shotje doet hij weer? Plot. Zie je het? Oplet, hè? Die rogs achter. Ik mag nog wat. Ja, hij komt de plot. Ja, hij zegt niet mij. Die is af. Ja. Die krijgt er nog wel in, maar... En toch alweer eens een keer een vaartje meer. Dat absoluut net wiekenwol. En dat het lieg hè? Oh. Ik ben overfocus wie dit. Helemaal eentje. Wie het bewust denkt? Nee, natuurlijk niet. Denk al. Nee, dat gebeurt elke keer wel eens. Jij moet deze wel hebben. Goeie opslag. Maar ik een keertje. Ja, jammer. Ik heb een huis. Ah, dat staat in hier. Goeie opslag, Wol en... Nee, krijg net. Op een poort? Ja, denk ik, ja. Ja, dan kun je een keer achter mijn scherm is maar. Ja, ik denk dat hij op een poort. Ja, ik zie ja, Ja. rechtstreeks op het ankel eigenlijk, op koet. Ja. Ja. Die koers net wat bloemen. Nee. Nee. En verder natuurlijk iets. Dat mooi net. Keren maar de handen. Dus geen size, maar een beetje pech. Maar wel voor jou het waar. Maar nog altijd de vastsprong in het eerst, Jamerum. Nou, nu is Krekwiek misschien pech, maar dit is toch wel een beetje pijnlijk. Van de jongste van de treien, Imco Jensma. Wil ik het net gespeeld voor Jan, maar ja, zonde is wel ja. Ja, dan zie je het niks moeilijks omvallen, maar. En dus wen het een vastsprong, maar de voor jou het leek Dusken. Sa is er nog Riepal nog maar voor jou op punten verwijderen van de overwinning. Goed zo, Rolf. En nou nog maar 2, want dit is lekker die introg. Job de Kroon, die de kennen van Marbiet in deze hele finale. Dus daar weten we dat Frensje Rallin de finale staat. Dat is een Lietse verrassing in elk geval. Het zou absoluut geen verrassing wijzen als deze wedstrijd nou aanmaken wordt. Drodiep, ze wonen van tevoren al 2 partijen. En ze liet tot nou tap foutloos keertje zien. Ze kregen ondertussen partij met 2 eersten zien. En nou in deze finale ik maar 2 eersten. Onnauta.
Ze kwamen nog wel voor in dit eerst. Tjemerum. Ze kwamen weer rond van 4 meer. Maar nou is het wel alles of niet voor Tjemerum. Voorin bij Jort de Kroon kunnen dit keer net nog in de boppen krijgen. Maar maakt er een keertje van. Maakt de tijd aan, Dennis Bieda. Die gaat net voorbij, denk ik, want die kan... Oh, slaan we gewoon aan de groen, zou ik zeggen. Maar dit is prima, ja. Hoe is daar van Droriep en daarmee Prits, zij Harren. Zoals van tevoren verwachten. Maar als je het van tevoren verwacht, dan is het des te knapper als je het doggen. Dennis Bieda en Allen van der Meer. En Jort de Kroon kijkt als Frenscher naar de finale van deze 124e editie van de Freulenpartij. Voordat wij overgaan over het kwartier naar de finale tussen Frenscher en Droriep. We willen alvast een aantal meesten bedanken. Wij gaan over een kwartier verder bij de finale van de 124e editie van de Freulen tussen Frenscher en Droriep. Droriep gaat nog even een kwartier de kans om de rest te nemen. Vaak is dat ietsje langer trouwens, maar oké, Sebastian. En natuurlijk de steun van de Freulen. Dus grote groep vrijwilligers. De finale gaat daar tussen Jellem Beers en de grote favoriet, Joert Droriep. 4 voor het waar. Zijs Fjouwer. Harold de Boer van Jellem Beers onder de opslag. Maar ze staan op de deur. Achterin bij Minnesma. Ik heb de bal wel kinderen retourneert weer onder het perk. Ja. Zij is geliek. Dus Minnesma. Achterin. Die zullen de bal wel wegkrijgen. 4 voor het waar. Zij is geliek. 12 matchpoints voor het werken. Harold de Boer. De good kids zijn op deze dag. Deze Freulen corona dag. Komt daar achterin, let hem gaan. En daar is wel de overwinning van Droriep. 12 matchpoints. Roen ze mis, maar nou pakken ze hem. En daar is de overwinning van het parcours van Droriep op deze 118e editie van de Freulen. De overwinning gaat naar Rutger Koembangsila, Jorlas van Beemen en Rick Minnesma. De knuffel van Simon Minnesma, maar zijn zoon. Is dat een knuffel voor een vriendheid? Nee, nog net. Ja, Willem, kom er maar één bij, hè. Doe maar even, jongen. Hey, dat mag je nou even. Jongens. Hoe kan het dat het zo mooi is? Wat maakt het los? Nou ja, ik ben een Freulen, vol publiek. Was dit te zien natuurlijk. Het keertje, dus je bouwt een leuk speeltje. Ja, en als dan ik een goede partij kan winnen, dan is het op een moed een de geschiedenis in natuurlijk. Als ik zie dat Jellem Beers de grote favoriet is voor deze finale, zie ik dan nog wat verkeerd? Nee, sowieso de topfavoriet voor de hele dag. Vlinier staan ze in de finale. Doevlenze van Droriep. Dan nemen ze voor het eerst de fila. Maar Jellem Beers goed achter. Nee, die kan. Hij is nou voorbij. Hij voorbij. Nee. Hij mist hem. Oh, jongen. Harold de Boer. Ja. Nou is het eigenlijk. Hij hier de overwinning. En maar de blede honger, jongen. Nou ja, bij keuzes. Ja, dat is hem. De man die koud hem. De overwinning van de Tour van Jellem Beers. Stil. Strak voorin. En Keerts. Oh. Dit is onder de trap. Dat is nog een aardige Keerts. Oh, Jelmers, ja, die weer omdraait. Oh, jongens. Keerts, recht van de middenlijn. Komt achterin. Hij gaat niet voorbij. Nee. Komt jongen. Oh. Wat een finale. Oh. Boom. Jongens.
Gaan misschien de 12 voor. John nou dus 4-12 vastsprong. En de opslag van Willem Beers voor in richting de boven. Maar dit is een makkelijk erop. Kinderen denken. Nee! 6-12 van John. Nou. Koster. Rustig, Mil. Ja, Alweer, hè? rustig. Ja, dat dik. Stien 2 keer op de deur. Ze hier zelfs tikkelaalmaatje kunnen. Nou voor het tweede keer. Steven Koster van John. Hit de fila naar John. Dit is een simpeltikking. Ja! Steven Koster maakt het erdoor. Wie zijn jouw net winning van de favoriete Jelle Beers. Maar ze stunten. Steven Koster, Robin Penders en Jorin Palma winnen van het eerste in de historie van het Keersvereniging. Westwis, John en Vreulen. Ik weet net wat ik gebeurd, dus echt net. Heeft de Vreulenpartij won. De Vreulenpartij, hoor. Stel die even geld. Man. Nooit een keer voorkomen kunnen in het einde toch, hè? Fjouwer hier achter. Ik denk dit wordt een 12. Heeft het echt toch wat een lekker stuk op de zin. Ja, ik kreeg kramp, ik weet het temperen. Mijn maat neemt me geweldig. Ik ben hier sabla. Wat een finale. Ja, daar hebben die 12 finalisten hier staan. Raad en Mara Lusses. Hij neemt de oor in en laat de bal los. En dan kan hij retourneerd worden tot in het perk. En dan is het gebeurd. 4 bommeltrijen, 6 fjouwer. Het parcours van Barberbrille, Skrilt, Skiernis. Zij winnen de Vreulenpartij 2022. Dat hadden ze nog nooit hier. Dit is prachtig, echt. Ja. Hier gooi je het hele seizoen voor en nou lukt het. Ja. Het hele seizoen krijg net. 1 keer de tweede prijs, keer halve en dan valt het al even goed. We keert ze alle 3 fantastisch. Die maat niks. Ze keert ze fantastisch op. We zien alle 3 in de flow. Echt prachtig dit. En binnen de Matadoren. Keertjes van Ljouwert en Drory. Nou, eerst bij de stuit, een sidefjouwer. Volle van Ljouwert. Man maar in het perk. Van Beem. Tussenin. Kijk, hier zit erin. Goed hier terug, breekt Jesse van Beem. En daarmee komt de parcours van Ljouwert op de deur. 4 voor Ljouwert. En Sijs Geliek in het voordeel van het parcours van Drory. Kiezen naar 2020 doen Jordan Las van Beem. Zijn broer dus, de Vreulenwoen. Nou weer winnen. Van Beem, Vadron Riep. Strak voorin, maar ik moet uit. Keert weer het op de koppeline. Knap weer waarom, hè? Knap uit. Dit staat niet, nog keert weer het terug. Rapper Las van de Gooi. Keert, een stukje voorbij de middenline. Nou. Pakt Dron Riep. De 121ste Vreulen. Harm Zuidema, Van Ljouwert bij de opslag. Hij is erbij! Hij geeft al! Brent Timmerman, zwart gevoerd. Dron Riep wint hier in Wommels. Emotie, bij vooral blijdschap. Godverdomme. Wat wie het van finale? We komen 2 keer achter, 2-0 en dankjewel, 4-2. Dan moet je telkens weer terugkomen achtervolging, maar toch gelukt. Hier wordt het Seinjoen voor de finale tussen de parcours van Bolsward en het parcours van Sijsbierum. Komt hij nou met snel lopen, brengt hem dan weer achterin. En weer ernaast. Zie je eens een fjouwer achter, pak je bijna gratis een mooie vastsprong en die eigenlijk ik vergeet weer waarom. Hoe krijgen we het nou? Vierklik. En een zitbal. Zitbal. Ja, fantastisch op. Hij nam even een extra Sint-Tiert. Heel mooi dien. Remco Post. En hier Sylvan Elsinga en Timo Bielsma. Remco Post onder opslag. Deze bal mat in elk geval binnenwezen. Oors is de wedstrijd 10. Gaat de overwinning naar Bolzert? Of kan Sijsbierum nog weer omkomen? Bal is in. Hij zegt, ja, maar het is klaar. En Sylvan Elsinga maakt het zelf uit. Dat ziet parcours. Bolzert. De Vreulen wint bij Jurre Rijsma, Sylvan Elsinga en Timo Bielsma. Heerlijke finale, Sjoerd. Een mooie winning. We zijn draaien de hele dag, we stonden goed te keerten. En finale wie is, hele tijd spannend, maar we hebben pakt. Laatste ongelooflijk. Ja, dit is een geweldige afsluiting, Roelaf. Geweldige partij.
En ik denk een terechte winnaar. Dit is dus de eerste boen in 2000 tussen voor het laatst 24 juli. Maar ik in jongetje 21 en jongetje 54 hoe zij de Freulen. In het geel-blauwe shirt is het Weesum. Hoe in 2000 jongetje voor het laatst te Freulen. 4 voor mij en 6 gelijk in het voordeel van Stiens. Nou daar in de finale maakt het Stiens die werk. Bal gaat wel richting de boppen, maar die maakt toch wel weer om. Dat komt hij ik en dus is het nog weer die werk. Krijgt Jelma de Vries, de motor van dit parcours in deze finale. Nog een applausje. Keer Pieter Miedema, dan die werkmeidje in deze 130ste editie van de Freulen. Dat doet hij denk ik, omdat hij goed keert. Ja, dat nog keert. In stijl. In stijl. Toch hier de Bokma, want die wint hier helemaal uit. Pieter Miedema en Bouke heeft zijn kans mee. Dus Freulen, ze winnen mooi. 4 voor mij in de zijkliek van Weesum. 24 hier. Bij de oerwinning van Stiens. Volgend jaar de 4e oerwinning van Stiens in de historie van de Freulen. Wat mooi. Jezus. Dus zie je dit is onder woorden te brengen? Ja, ik heb geen idee. Goddomme, dat ik echt van de morgen net dacht. Jee, die Pieter die stiet op te slaan. Dit is wat een beest. Allemachtig. Domme nou dan net. Wat mooi. Ja, de laatste 4 winnaars en we eindigen met het parcours van Stiens. Dat Vlinier de finale woen hier in Wommels. We joggen op dit start naar, ja, ik denk misschien wat zit er nou op het veld. Dat bent rijden bakken bij de laatste vuurwerker komt. Dat is nou al een periode hier. Een leuke opkomst. Formeel hebben we nog 6 minuten, misschien wel wat minder zelfs. Dan mag we beginnen bij de finale. We zaten een kwartier tussen de hele finale en de finale. Formeel zit ik erbij, want soms wordt het wel wat langer. Dus zodra het de beide partoeren Frencher en Drory paast het veld opkomen, dan jij u weer. Dan melden wij u weer. Voor de 124ste finale van de Freulen. Onza.
samen op het strand, we liepen hand in hand. Ik wil weer terug naar het toe. Ik wil de zon zien zakken in de zee. Zwoele zomernachten met z'n twee. En stijg ik op, dan vlieg je met me mee. Ik wil de zon zien zakken in de zee. Zwoele zomernachten met z'n twee. En stijg ik op, dan vlieg je met me mee. De zon zien zakken in de zee. Zwoele zomernachten met z'n twee. En stijg ik op, dan vlieg jij met me mee. De zon zien zakken in de zee. Zwoele zomernachten met z'n twee. En stijg ik op, dan vlieg je met me mee. This is a song for all the people walking away. Tell you where we come from. It's a place you may never heard of. This is the Hooligans. Featuring Hooligans. And we are going to tell you all about Between Denmark and the Netherlands is a country so magnificent, with thousands of years of history. But to the world we are a mystery, so we are going to tell the world. All the peoples and the boys and girls. Friesland above means Friesland above, the beautiful place that we all love. You know the Dutch, they don't like us that much, and it's because they're jealous of us. But we don't care at all, we just gotta build a wall, so they can suck a big fat patty balls. And in Friesland, we drink a lot of beer, and we're making better over here. And Hooligans, most of shop, Mom, we like to drink that a lot. And so we sing, and so we sing. Between Denmark and the Netherlands is a country so magnificent, with thousands of years of history. But to the world we are a mystery, so we are going to tell the world. All the peoples and the boys and girls. Friesland above means Friesland above, the beautiful place that we all love. You all know Sorrow, of course. Do you know that he drives a Frisian horse? And let's make a bow to the Frisian cow. She gives the most milk anyhow. And Scare Johns we like to wear. To us this is not a souvenir. We love to walk on wooden shoes, but also as a weapon we can use. And so we sing, and so we sing. Between Denmark and the Netherlands is a country so magnificent, with thousands of years of history. But to the world we are a mystery, so we are going to tell the world. All the peoples and the boys and girls. Friesland above means Friesland above, the beautiful place that we all love. If you are ever in the neighborhood, Pas nou een keer in de buurt is, maybe you can come out of house here. dan kies je ons ons huis. You don't have to be afraid of us. Hoe snel benauwd te werden, As long as you are nice to us, zolang we een beetje normaal doen, we are going to be nice to you. slaan we hem net van de hart. So now I ask you, where do we
And I think it's time to sing it all together now. En beste mensen, nou dit is een grandioze... We wijzen u op voor de finale van de Freule. 124e editie tussen Frenchier en Dronriep. Heerlijk zo'n opkomst van de Matadoren voor deze editie van de Freule. Eerst even het voorstellen van de finalisten. Lars Bos en Jarno Klaas Bierema. Bedoel 40 VVV Sjerk de Waal Udron-Riep kiest naar Dennis Bida, Alec van der Meer en Jort de Kroon. De skiërsrechters van Joert, Juria Rietma, Andries Spink en net op het veld, maar er ook bij Marco Veima en Jenko Sieperda.
En last but absoluut not least, de blokjerinners. En die staan eigenlijk symbool van alle blokjerinners en alle andere vrijwilligers van Joert. Redmer Kamstra. En Ties van Wiengaarden. Jongens, wij wensen je een fantastische mooie finale daar. Dan moet je hem nou je plakken op ziekie. En kleersteen gaan van het Fries volkslied. Begeleiden door de Eufonia uit Wommels. Zo hebben we haastklaar voor de finale van deze partij. En die kijkt hebben we al de edities van de laatste 4 wie is Johan Vriendier, wie is Stiens de winnaar. En waar we dus de opvolger van Stiens, het Soer Samar, Droriep wijzen kunnen. Want dat is, dit we natuurlijk wijzen, de grote favoriet. Hier onder in beeld Alat van der Meer. Die het publiek al een beetje warmer maakt. Hij had er zin in. Droriep had het ontnauwt dan net moeilijk gewoon. Deze keer met Dennis Bida, Alat van der Meer en Jort de Kroon. Over het algemeen Alat van der Meer achterin. Jort de Kroon voorin ze. Dennis Bida had haast altijd de verberste opslag. Dit is Nick Lausma van Frensier. En Jort de Kroon doet vaak de verminste opslag. Door Riepoen in de eerste omloop van Swains. Dan hij van Weesum 2 keer 4 wien. Een steentnoemer in de tweede omloop. Skinner 4 weersten in de derby. Tjen mijn naam. En 400 rijden de weest. Tjen Merum. Die hebben we niet correct nation. 412 weer dat. En dit is Dennis Diba. En hij neemt de verberste opslag van Droriep van zijn rekening. Droriep. Moeder Freulen van de laatste keer in 2024, maar ook in 2017 en 2010 pakten ze de weest. En daarmee hadden ze zo'n overwinnings op de Freulen. Mochten ze goed winnen, dan komen ze dus logischerwijs op 8. Komen ze op Liekse Echte, maar Jouwers. En dan komen ze op de ranglist op de nummer 2 positie te staan. Maar de meeste overwinningen. Ja, ze op de nummer 1 positie komen, maar ze hierna nog 6 winnen als Droriep het nou wint. Dus in totaal nog zo aan. Want de nummer 1 is de parcourswijze Joertje Matten. En dat is Frensier. Die won in totaal 14 keer de Freulen. En de laatste keer wie in 2012 met Seinstra, Alat Hoekstra en de Haan. Dus de Beveroen gaat in het stadion, de sfeer lekker in zit. We staan de 4600 meesten plaknaam hebben hier in Wommels op het Haardveld. Ik heb naar het parcours van Frensier, maar niet kijkt die blonde. En Nick Lausma, dit is de man met de pet strak achterover en de ketting om. Janno Klaas Miedema, wel een beetje de motor. Hij zit het algemeen achterin en neemt ik vaak de opslag op hem. Neemt hem ik wel eens van best op. Oer van Lars Bos. Dat is dus de tweede man aan de kant van Frensier, Nick Lausma, Lars Bos en Janno Klaas Miedema. En daar werd Droriep onauta fjouwer eerst een kreetje kreeg. Die Frensier het volle moeilijker. In de eerste omloop bij Geliks
Er weer het 4 gelijk, 6 gelijk volgens Geren. En staan ze maar 5 om 1 achter. Minstens keer weer vrij eenvoudig. 4 om 2, waarom omloop ik. Moralussens 4 om 1. Adem weer nog wat dreger. 4 om 3, 6 gelijk. Maar ik daar ging het toch eigenlijk net heel dreig. Maar Frensje, dat weer de wedstrijd in de vierde list. Steen Noemer in de hele finale. En dus de verrassing van deze dag. Frensje. Dat zie ik op basis van scorebord journalistiek. Want dit seizoen had Dron eigenlijk van de laatste strijdpartij in de 2 wonen en 1 keer tweede. Zorgen we naar die oren naar de alle 4 partijen die dit seizoen verkeerd binnen. Dan komen we tot de conclusie dat Frensje 1 keer op het podium te landen kwamen. Is nooit een finale of een tweede plek. Dat is de eerste slag van Jaron Klaas Miedema. En de eerste punten in het voordeel van Dorriep. Maar die sloeg de bal boeten. Dus de bril hier Johan net zo bij hem nevens mij. Nee, die had hij nog voor het eerst op. Dus de stem trouwens van Johan van der Meulen. Mocht je letter inschakelen worden. Hij zit hier in Jonkemi. En had de eer om Thierry met mij verslag te doen van deze 124e editie van de Freule. Adkeers het PC-winnaar en ooit te noemen Treien en nummer 4 op de Freule. Ik is toch nog even onder de mensen die denken, waar zit ik hier nou eigenlijk naar de Sjen? De Freule. Jongens, keersen van 14 tot 18. En waarom zitten daar in vredesnaam 4400 mensen? Want dit is zo bijzonder onder deze partij. Nou ja, dat is al 124, dus dat is een stukje geschiedenis. Jongenskiert, je hebt een verhaal maken, je hebt een verhaal schreeuwen in 124 hier. Dit is de opmars naar de senioren. Je komt aan naar je PC-keertjes uit. Ja, je hebt een verhaal maken, je hebt een verhaal schreeuwen. Dat is een stukje nostalgie. Dat is net altijd uit te lezen, maar dit is van de jongenskeertjes de PC. Ja, ze maakt een beetje uitlezen, denk ik. Hij is toch goed in, vind ik. Oh. Ooit de dochter nog Freule Clara Jacoba Baronesse de Vos van Steenwijk. Die binnen wat is Zwolle, maar hier in Wommels te lanen kwam. Ze toen wel enthousiast waren van het keertsen. En zei, hey, misschien het zo nog mooi wezen om wat meer voor de band te organiseren. Elke keer organiseren ze een feest met een goochelaar. Maar Sinterklaas kregen alle gezinnen die het moeilijk in een goene per band. Ze liet ik in enkele wenningen je opbrekken en opnieuw opbouwen. Maar ze kregen ik belangstelling van het keertsen. En toen was zo aanwezig bij een keertspartij, de boestpartij van senioren in 1902 in de Wommelskeertsveld. En zei ze, liet ik nou prijzen beschikbaar stellen voor de jongenspartij. En meester Oepke Hiemstra, voorzitter van de keertsclub, die dacht, nou dat is wel een mooi idee. En toen zijn ze de jongenspartij organiseren. En daar kwam deze Freule uit. En de villa werd ze destijds volgens de onnachten. Die werd aanbeurst. En dat is nou de villa, de zilveren villa die Utrecht wordt. Onder winnaars van deze Freulepartij. Nou, Safir, de geschiedenis nou naar het heden. We zorgen dat Dron Kinderfjouwer vastsprong hier. Maar dat Fjouwer 2 wordt omdat Frensje de bal voorbij slaat. Maar dit is Nick Lausma. Ja, er zit dan een beetje spanning op Kisselchen. Ja, dat mooi om te zien. Ik hoop dat ze een plan hebben. Ik hoop dat ze weinig fouten maken. En ja, dat ze toch een beetje een mooie finale van matchen kunnen. Dat zou heel leuk zijn. En dat ze bijblijven kunnen. Ik hoop net dat het gaat in één keer voor een spul of 3 eerste wordt. Nee. En het was ook goed. Nou, dat is voorbij. Dus het voetskick bij Frensje en de Fjouwer gelijk. Dan snap je dat hij hier alle tijd. Ik denk hij zilt deze bal dat wil gewoon helemaal nog in een vegen weer. Dennis Biba onder opslag. Diba zou ik. Bida. Ik zou het al verkeerd hebben. Bida.
Een zitbal. Pakt als eerste de Sarge in deze finale. Kietsen rollen nog wat verder terug. Nou, aan de ene kant hebben we Nauta Joet een Roriepsjoen dat alles maar gemaakt won. Ben je net echt volle spanning. Je ziet, aan de andere kant hebben we toch wel een soort partijensjoen maar spanning erin. En dat maakt deze partij toch wel leuk, Johan, of net? Ja, absoluut. En als het vergelijkt met de per se van Vlinder Weekend, dat is net Artjang op de overwinning van Chisholm. Maar dit is, ja, dit gewoon de belevenis is in Joet volle mooi als Vlinder Weekend. Ja. Ja, het is toch spietig dat hij het eerste antwoordje houdt. Ja, spietig. Ja, ik vond het zuidelijk. Door die spanning van die jong. Dus de verwachting 1-0 vastsprong van Dron Riep. De vorige die al 4 voor, maar dit is helemaal. Ja, daar zit nog wat spanning op. Dat is misschien. Ja, Lars Bos. Die dat ze dat zo gauw mogelijk kwijt eruitje, want je mag Dron Riep net vol in het zadel helpen, want ja, dat ik in de omloop hiervoor ik zei dat ze dan kiezen aan zijn vrij uitkeert ze. Ja, en dan ben je gewoon heel moeilijk te verslaan, denk ik. Spanning eruit slaan, Jort. Was toch moeilijk. Ja, dat is hij niet. Hier is de Jort de Kroon. Oh, mooi dat glimlachje bij hem. Te makkelijk. Ja, 2 keer voor. Mies krijgt de poppenslag. En nou voor de Queline. Punten van Frencher. Zo die wat met Canada, hè? Allard van der Meer, hier achterin, met dat Canada petje. Geen idee. In de achtervolging, Frencher. Valt hij in het begin van deze partij op. Brengt hem toch nog een boek. Goed. De Keerts. Dus de bal naar Jano Klaas Miedema, die hem opslaan mooi. Bedoel we A. Het was een opslag. Voor Jort de Kroon. Lekker begonnen deze finale. Ja. 6-2. Stempelen zetten. Prima keer zwaar onhoudelijk deze dag. Dit is het strafjaar om 20 graden. Het is nooit echt te heat west. De vergelijking met Juster. Dan heet het al oors west natuurlijk. Kind Riep op een speelvastsprong komen. Ja. Ja, is die bal zo goed? Of stapt Jan Klaas Miedema er net goed onder?
Ja, Of beide. beide denk ik. Ja, nou, hij stapt voor de bal bij. Dus hij gaat net in de bal op. Dat was Pieter, want die week eigenlijk al een beetje bang voor dat het Saflot 2-0 wezen zou. Ja. En dan zit het toch moeilijk in. Je moet een bepaalde druk op een chinstander hebben om ze te dwingen ter foutjes. Ja, en dat wordt nou heel moeilijk, ben ik bang. Het is wel een goede bal, hè. Maar ik, net koel ik er nog iets. Vang net zelfs, gaat weer goed rutineerd. Skinnet waar. Hopen dat Frans de plan hier zijn we nog, Johan. Zijn nog zo'n perk wat dwank in hem. Weer. Oei. Pieter van het nog wel heel goed. Hast je nog een idee? Hast je nog iets was het in hun seizoensoerst? Ja, dat we de omlopen je voorzeren. Nou ja, dat die hier leven maken, dat die elk punt viert. Ja. Nou, ik ben derde vogeltjes nou. Ja, dat is eigenlijk net volle punt pakt. Nee, dus ja, heb ik hier één om te vieren, denk ik. Maar ja, je lokt ik niks uit. Nee. Snap ik wel dat het heel moeilijk is al je spul, een spul achter te nemen. Ja, ik weet. Ja, is dat Miedema, maar nou eens een keer naar voren, maar ik Lausma kan het net dwan. En nou ta. Nou, dan misschien. Ik net. Nee, ik net komt toch wel aardig bij waarom. Nee, och. Ja, zit ik net goed daar opstelt. Nee, jongen, dan zit alles chin. Toch even een oerlis van, nou jongens, ik wil wel een paar tosjes bijzetten willen maken. Dan wordt dan ja. Wil dat heel snel doen. Ik ben ergens in Bart geweest, van Keten ga je zo. En hij ben ooit in NK nog. Zo dus, die dan helemaal niet best te doen. Weinig spanning ont nou ta. Ja, zo komt het er ik net. En als er al lietse kansjes binnen van Frensje, dan willen die ijs ik Voslijn net pakt. Dit is natuurlijk best wel een kans om deze bal te keren. Dat maakt je eigenlijk gewoon van. En je dan nonchalant voorbij slaan, maar ja, net afstraffen. Dus een keer het draaien. Ja. En dan mag je erom denken dat je net naar de slagbank gebracht wordt. Nee, die slagbank doet het nou tasseert van Frensje. Goed op, joh. Ja, knap. Oh.
Ja, balbloed zitten. Ja. Nou, hè, publiek even mooi. Veel tot ik hoor natuurlijk. Ja, het is wat apart als je nou bundig losging hier natuurlijk. Nee. Want ik snap wel, je mag het wel een beetje proberen, maar... Het is wel een aardige opslag. Ja, goed op. Maar ik wil weer aardig uit. Misschien wel een maximale eruit halen van de meer. Ja. Jazeker, maar Rutte. Ja, maar Rutte. Ja, dat is. Nee, nog. Ja, het gaat gewoon. Maar met een hier zien hoe wel ik is tegen. Dat is moeilijk. Ik heb het al gedaan. Ja, het jaar heb ik al alleen. Ja, misschien nog op. Tja. Ja, nou even hoe lees je wel, ik natuurlijk. Wat te doen als je Frensje binnen op dit stuit. Ja, tussen Wolle en Kinder zit natuurlijk ook een heel verschil. Ja, zeker. Dit is een goede bal. Ja, ik weet goed, ja. Toch een paar goede opslagen. Ik een paar goede uitslagen. En dit parkeert alle 12 op dezelfde hichte. Applaus ik van het publiek van Frensje. Ik heb net echt de hele pot eigenlijk al net het geloofje. De omloop hiervoor wist je meer misschien ook wel van, het wordt heel moeilijk. Maar hier nog wel een beetje de wil om uit te stralen, weet ik het zo zeggen. Ja, ja. Ik kwam 2 om 1 achter hier en toen ik haast dat 2 pakte we dat 3 om 1. Dat die misschien wel een beetje de terugslag. En ik spruts niet eens even maar de coach van Chimera. Hij zei, ik ben hartstikke blij met die prijs. We hebben direct naar de prijs doen, dus dat is mooi. Maar ik zei, ja, hing hem in het begin van part een beetje bijbleun en gelukjes. Wat, maar het wie goed zijn. Dus ik heb ook goed keertje van Drorip. Ja, dat is natuurlijk hing het wel een beetje on deze dag. Je weet van tevoren dat dan Drorip wel echt de favoriet is. Maar 2 overwinnings en een tweede prijs van die 4 partijen. Maar je weet ik dat een Huurs bijgelijks een van de outsiders is. Maar ja, in de eerste omloop er al aangeet. Snits, krijgt Sa, Bitgem, ik. Al hier in de eerste omloop er al. Al die prijswinnaars dit seizoen. Nou ja, Arem kan er een woord verder. Nou, ja, dit was goed. Dit was Frensje goed. 4e punt maar even, mooi een dikke glimlach, krijgt het publiek een beetje achter je. Ja, het publiek wil naar huis. Nee. En dat snap ik, die wil mooi keertjes zien. Het is, de omstandigheden zijn perfect. Mooie volle arena. En wat zo het mooi werd, dat we daar nog een mooie finale bij hebben. Ja, dat hoop je inderdaad. Het zit dus net mooi bij finale dit hier, hè? Nee, nee. PC-finale is hier, dit onthoudt ik. PC-finale weer al 4 om 1, hè? Even zetten in Holland. Hier is hier, ja, niet denk ik, ja. Hier winnen, 4-12. Nou, ik weet weer van ik tegenhouden. Ja, zit bal. Ja, het is Skinder voor jou eerst nog. gewoon heel erg knap wat Rory Pchen lid. Ja, weinig fouten, weinig missers. Keert zijn matje, keert zijn verdediger.
14 voet slaan. En Dennis laat deze omloop ook gewoon goed op. Dennis Bieda. Ja. Nee, hij slaat goed op. In de omloop hiervoor zie je op een gegeven moment dat het concentratie even voor wie. En dat snap ik, want dat ging al wel te makkelijk. Maar hij heeft gewoon een geweldige focus nodig. Hij slaat goed op. Hij heeft een heel soort punten maken dit finale al. Ja, dat is een man lid. Die Hagen hier net ontkomen, denk ik. Nee. De Hagen, dat is ook lezen. Sommige mensen snappen dat niet, denk ik. De Hagen. Ja, die wordt winnen, dan hij de Villa, Westhoortse niet zo hier. Dat is niet maar hoe dat is de wisselprijs. En dat is natuurlijk van oudsher de gouden klokjes, de gouden horloges voor de eerste 3 prijswinnaars. En natuurlijk een krans. En dat is een oorwoord van de Hagen. De Hagen. Ja. In de kids-termen neem je dat de Hagen won. Dan hel je de Hagen even op. Just. En nou ik zal lezen bij Keerts. Nou. Misschien komt er nou in bij. Waar je de kroon naartoe nemen. En dan komt het vark. En dan voeren ze het plan uit wat ze waarschijnlijk maken gaan van Wiebe. Wiebe Visser is de coach van de Roriep. Selvik gaat pas Keertse West. Dit is hem, Wiebe Visser. Heel aardige vent. Ja. Ontzettend. Mijn allereerste prijs op de eerste klas. Toen ik begonnen mocht ik invallen bij hem. Oh. Won ik de Gelikas invallen. De eerste prijs op de eerste klas bij hem. Er zit een heel verhaal achter. Hartstikke mooi. Leuk. Nou wil ik het verhaal weten. Ik ging mooi als ik moest invallen als opslager. Ja? Ik wie nog niks. Ik zit gewoon naar eerste klas. Oké. En ik ging in parcours. En ik moest invallen als opslager. En uiteindelijk bekam in die finale 4 en achter. En toen zei Wiebe, heb je wijden naar hoe dat uit? Nou Wiebe zat ik in één uit. En ik won die partij op een gegeven moment met 4 weken. Oh ja. En dat ik hem boven sloeg was verberst op en achterin. Oh, dus dat was mijn allereerste pot op de eerste klas. Ik heb hier net zo heel veel van die als perk. Nee, de eerste per se nog ga ik achterin zien. Oh, eerste per se nog, ja? Ja. Vliegend boven, ja. Knapje, Jotte Kroon is goed. Ze ben fout wees. En net als alleen nog, ze ben meer dan fout wees. Ze ben gewoon hartstikke goed. En dat is hartstikke knap. En dat wordt het publiek een mooie finale. Maar uiteindelijk kun je Erik van genieten dat zo, het gewoon echt maar goed keert. En je Jotte Weenste helpt. Ja. 2 keer zijn matje, 2 pakken. Nou, het 2 keer zijn matje en we verdedigen. Uiteindelijk zo makkelijk dat het spultje ooit betacht is. Dat staat door eens dik. Ja. Stuitje, dat denk ik nog verkeerd valt voor Jan Klaas Bieden, maar dat dus de hele dag de motorwest had voor het Tour van Frensen. Maar u poept is, zoals het nou lijkt. Ja, ik denk het gelijk heeft. De accu misschien wel een beetje leeg. Een heel soort jaarmaten. Alhoewel dit natuurlijk, ja, god, ben je scherp, sta je misschien wel? Ja, weet ik net. Lauwsma onder opslag. Dat hebben we Joet. Dat was mij net al te volle, Sjoen. Ja, ze hadden wat dwan natuurlijk, dus dat is ook prima. Ja, vliegen doen ze. Dat doet wel wat makkelijk. Ja, op deze wijze is het echt een demonstratiepad. Ja. Zij is Dronriep, dus ik hier deze partij oppermachtig. Zou ze dat de hele dag Joet binnen. En eigenlijk als afdeling het hele seizoen ik al. Wat zijn we weer? Zo'n partijen dit seizoen woen die er eigenlijk een beetje tadoch is. Als de 50-plus categorie ja, ze woen dit hier als afdeling.
Art Meijers zou ze net doen. Nee, die had Nijen wie je met z'n in ieder geval. Nou, ik denk dat ze bijna... Ja. En dan maakt de jongensbond... Die maakt eigenlijk dit hier nog verkeerd worden. Ja, die goal die hadden het zo. Nederlands kampioenschap. Misschien de 4 eerste beurt. Nederlands kampioenschap inderdaad van de Saardige partij. Die beurt de oorzaak altijd wel var. De Vreulen verkeers, maar wie die daar te hiet. Ja. Dus die wil wel inhellen. Ja. Dus ja, daar maakt je natuurlijk ook jongens op. Ja, denk ik wel, ja. Dus ja, dit is een zo'n die bij de boeken ingeert natuurlijk. Cirque de Wal. Jong Nederland, toen de partij wonen, de Bospartij wonen. NK 24 plus. Dus daar winnen nog een peer die te vol om op te nemen. Nog 6 punten verwijderen van de overwinning door Riep. Miedema was nog het wandje in het geweld van Ron Riep. Kweer, misschien een fjouwer van Ron Riep. Dat is altijd een mooi moment beslissend van ja, als Frensie nou nog wint dan. Dat mag opbieden. Nou, ik zie altijd dan niet op die spawn op, maar in ieder geval is dat een hele goede toer. Het publiek won wel een keer. De Riep had natuurlijk lak on en terecht. De opslag is hier weer voorin en het is een geweldige zitbal. Woeks is er. Ja, ik ben net jongen wie. Ik dacht dat even dat Laus misschien nog hoor hier, maar van Lieke die wel. Voor de twijfel in dit geval van Frensie. De NK 24 plus is trouwens erop dit gewonnen. Wil ik nou corrigeren? 50 plus. 50 plus wie het, ja. Aston Martin nog 24 plus. Wat is dat? Aston Martin nog 24 plus. Ja. Was dat doen? Ja. Oh. Dus ik heb dat hier in de Boemspartij van Respect. Ja, dat niet. Zie ik al, ja. Een hele prestatie. Okay. Boeten. Wil je niet eens van het begin? Misschien natuurlijk wel. Nee. Voor die derde zag het lijstje nou, luister maar. Riep. Maar een baltje Boeten. Ietsje spanning. Ja, het gevoel krijgen dat de overwinning heel dichtbij is. Dat gaan we in de hele finale denk ik kiezen. Dat het van even wat verslapt. Dat er ook eerst bij komt, is er uiteindelijk dan niet door de hand. Jort de Kroon onder opslag. Goed, denk ik. Nee. Ja, ik zie de linie hier waar bewegen. Ja. Goed shot op de Kammaster.
redden ze de eer met het pakken van een eerst in deze finale. Frencher. Maar een lietse keerts. Een hele lietse keerts. En Jordan Klaas Miedema aan de opslag. Ja, wat risico nemen, slaat een boete. Ja, dus, de keerts weg liet, maar ik zeg ze, dus hij moest echt wat. Maar ja, in is al mooi. Maar ja, het is Skinner 5, 6 gelijk. En het doel van French zit op de D en de kans van Dronriep om het aan te maken. Wat is het aan man? Achterin Allard van der Meer, voorin Jort de Kroon. En op dit staat boeten het perk Dennis Bida. Nou, onderopslag. Jordan Klaas Miedema. Want nou daar is het insidig. Keer French het nog spannend maatje. Of in elk geval een eerst pakken. Dat was het. Dat was het. Ze redden de eer. Het is 4 voor Mien. En Miedema pakt zijn moment nog even. Pierre Machimaten. Natuurlijk. En dat is leuk om te zien. Het publiek vindt het mooi. Gunt het Frencherik. Mooie opslag van Jordan Klaas Miedema. En op 6 gelijk wordt het net. Is het 10, maar wordt het nog 4 voor Mien. Ja, keertstel is het goed. Goeding in toch Jarno Klaas Miedema. En Lauwsma hier weer onder de opslag. Nick Lauwsma achterin bij Allard van der Meer die er vaak voor Rierma wint. Goeie opslag van Allard van der Meer. De vorige partij misschien wat meer zoen dan in zijn finale, maar ja, je mag de bal in de krijgen zelfs. In perk dan. Ja. Nou, wat hij krijgt, doet hij doet het, ja. Ja. Hij heeft al verschillende ballen hoe hij er bovenin de veegt. Zeker. En Nick Lauwsma weer onder de opslag. Wat nou? Weer achterin. Ja, maar ik moet een optie in de fjouwer. Opslag toch maar weer Arjan. Nee. Hoe lees ik nog wel even, maar de treddermaat. Lars Bos. Hij zit al even om van. Nee. Is dat nee. Oké. Dan maar weg. Mijn Nick Lauwsma. Die voorin in het perk alleen nog maar een glimlach op zijn gezicht had. Hier is wat meer de focus. Goeie opslag wel. Maar Dorp maakt het er toch weer een dikke keert van. Dat was goed. Leeuwenblauwe, jongens. Leeuwenblauwe. Hij liet het even nog deze beide heren horen. Zowel in perk als onder opslag. En de opslag voor Jort de Kroon. Misschien een vrouw vastsprong. Net altijd dikke keerts. Die keert flink voorbij. Vanaf Nick Lauwsma. Heel leuk, heel mooi. Mooiste glimlach van de eerste finale, vind ik.
Achterin. Nou ja, verkeerd. Hij wil meer. Jarno Klaas Miedema. Dus ik keert net kweer, dus ik het poppen, maar het nog keert. Dus later tik ik zelfs het blokje, de keert, naar de bal uit. Zuid, de skeertje achter. Dus de keert toch ik nou best wel een hebben rondbracht. Dat doet hij knap, ja. Oeh, ja, dat is die verkeerde hand. De Keerts trichten van het de opslagline. Het petje weer efteroer bij Jarno Klaas Miedema van Frenscher. Maar dan riep dat het allemaal kind. Kien Jort de Kroon of Allard van der Meer, die keert voorbij. Dan pakken ze de winst. Vaar Dron Riep komt de opslag. Achterin bij Allard van der Meer. Ja, die rekent net goed nog. Nee, slaat ook weer. Ze winnen wel net. Ze winnen wel net. 2 keer de kans om het automaatje. Op naar de treden. 3 keer is scheepsrecht. 3 keer tak in, gekke bal. Skippersrocht. Nee, ik tel hem haast al. Het wie is in de 4 weersten. Het wie is 4 min, 6 2. Het is nog 4 voor min, 6 4. In de opslag van Frenscher. Weer achterin. Ben net goed trekken. Ja, 6 gelijk. Ik zei 3 keer is Kippersrocht. Dat klopt ik. Maar hier komt kans nummer 4. Nou, nog even een zucht en een kreun bij het Ronriep. Want ja, je maakt er net de volle kans voor jou. Al steen je nog altijd heel dik voor en is er nog altijd net volle onderhaan. Focus bij Jotte Kroon en ik bij deze Jarno Klaas Miedema van Frenscher. 4 min, 6 gelijk, bal mat binnen, bal is binnen, bal gaat 4 richting de boppen van Allard van der Meer. En die zag ervoor dat hij, Machine Maarten, Dennis Bida en Jort de Kroon de Freulen jullie mommels winnen. De 124e editie, maar liefst de 8e keer in die geschiedenis dat Ronriep de Muiden overwinning van Trogit. En is dat verzinnen? Nou, reken je maar. Nou, de coach zei, hey Bida! Ja, oh, geweldig. Dit is hem, hè? Dit is net normaal. Oh, ja, dat is net normaal. Je hebt een heel geweldig eerst, jongen. Ja, dat is weer, ja. Stond best op te slaan, best uit. En stok goed opslaan. Ja, dat wil mooi, ja. En dan komt zo'n finale en dat ja, je miauwde net niet eens de kans om te chicken, hè? Dankjewel. Sorry. Je miauwde amper de kans om te ademhalen. Nou, maat ik toch in maar druk houden. Dat heeft hem dan wel dieren, hè? Ja, zeker. Het is zo'n hele dag, man. Je fietst er gewoon terug in. Ja, ik weet net. We zijn wel gefocust voor deze partij en deze wedstrijd gewoon. Ja, dat het holpen, denk ik. Wie ik de kans hebben, dat hij hem dat viel? Ja, nou ja, je weet het wel achteraf. Het is wel. Ja, maakt het mij net zo vol uit. Maar dat ik nou al die partijen zilver, dan ben je hem toch gewoon superieur de hele dag. Ja, hoe is het? Gong mooi. Dat komt mooi. Van het al ook mee. Ja, dankjewel. Ja. Hey Bida, zo bedoel je dat, hè? Dat is mooi. Nou, dan moet ik eventjes draaien even om, Jorrit. En dan komen we iets bij... ja. Dan kom ik uit bij Jorte Kroon. Dat hij uit de omhelzing los kom ik in. Ja. Nou zeg, gefeliciteerd. Bedankt. Wij hier dat wel verwachten en hier dan.
Ja, nou, we wisten natuurlijk dat we een grote kon zien. We wisten natuurlijk net dat het zelfs zo snel soeverein is. En natuurlijk komt het op het laatst wel weer om, maar dit is eigenlijk best wel heel makkelijk voor een finale. Ja, eigenlijk appeltje eitje. Je vond het, ja. Natuurlijk komen ze op het laatst, komen ze wel een beetje weer omzetten, het publiek. Ja, hoe kon je dat? Zou je twee keer gelijk? Ja, ik weet het. 3 keer crack boeten van mij. Ja, dat jouwt natuurlijk ook weer wat vertrouwen, maar gelukkig kunnen we zelf echt gewoon met was doorheen slaan. Ja, dat is wel mooi om dan toch nog hoe win ik te pakken met een boppenslag. Ik het mij ook, ja. En dan zo'n hele, dat is Pieter Skarringa. Ja. Ja. En dat is zo'n hele dag. Dat is eigenlijk, je bent uiterst gefocust. Hè? Ja, en ik denk dat het wel helpt dat we de partij in zijn kwart houden. Dat helpt natuurlijk ook om de hele dag gewoon gefocust te blijven. Vooral deze partij weer 4 in. En de rest van de partij ben ik alweer 4 in, iets 4-2. En dan heeft gewoon kwart de partij en heeft gewoon meer energie. Precies, want je hoefde er net extreme tijd in te steken. Je hebt in dat opzicht echt voorsprong op je tegenstander. Ziet er hutter voor werk je moest. Ja, we hebben gewoon zo van het begin elke wedstrijd goed. En dan beginnen sommige potjes van zichzelf wel heel makkelijk. En ja, deze echt, eigenlijk zit de hele dag af voor doen. Wat een dag, hè? Wat een dag. Je houdt een klokje, joh. Heel blij. Die is blij mee. Hartstikke goed ding. Dank u wel. Dan moet ik even omheen zijn, jongens. Waar is de man met de pet? De man with de pet. Even zien. Elke moet me even helpen, denk ik. Ja, maar het zijn er al je hol en feestvierende mensen. Hebben al je petten op. Om daar tussen te Schaf ik al je pet op. Hij moet ergens wezen, maar ja, de vraag is waar zit hij? Dus maar even dringen. Misschien Ja, Hesten? Ja, ik heb hem al. Ja, mooi. Even omdraaien. Hier is een camera achter mij. Ik zou zeggen, ze lacht naar de camera, want hij heeft alle reden om te lachen. Ja, zeker. Ja, dat is mooi toch? Geweldig. Ja. Wat wie in die ongelooflijk focus naar Joort. Het streelde erover. Wie alle 3 zo scherp Joort. Wie net allemaal. Wat wie het idee, zo weinig mogelijk, ja dat klinkt een beetje raar, maar zo weinig mogelijk inspanning voor Joort om zo 4 mogelijk te komen. Zal ik het wel? Ja, dat weet eigenlijk ik. Ja, ik heb eigenlijk een winnen voor. Ja. Ik vind het hartstikke mooi. Ja, geweldig. Ik dacht nog even 2 keer size gelijk aan het eind van deze rit. Nou. Ja, die size gelijk, ja. Dat is gebeurd. Nou, hebben wij hem deze keer op size gelijk. Dus dat is hartstikke mooi. Mooie dag voor Dronriep, 50 keer verliezen woon je met. En nou je toch hier met even door. Wat een geweldige gedachte is dat. Ja, dat is machtig. Ja, mooi is dat. Gouden klokje. Heeft al een gouden klokje wonen in een carrière? Ja, in Witmarsum. Oh, Witmarsum. Ja. Zeker. Dit blinkt mooier hier, Alle. Ja, ik hoop het. Hartstikke goed hier. Dank u wel. Gefeliciteerd. We gaan eventjes naar, kom maar Jort. We gaan eventjes naar het kamp van Franeker. Als je een man met een pet hebt, dan weet je dat het clear is. Jongen, wat gaf ik ongelooflijk van Dijk en Hoort en Jordan op elkaar. Ja, dankjewel. Ik krijg minuten de best in. En ik kan alles eruit halen wat erin zit. Het ging net meer op het laatst. Nee. Wie het leeg, wie het op, kist het beschreeuwen? Ja, de energie weer eruit. We hier wat leest, ik hier leest, Lars hier leest. Dus ja, je doet nog je uiterste best. We keert ze altijd tot de rechtsinsen. Nou ja, vooral als je dan op binnen, dan wordt het heel lastig. Ja. Want je weet, alles moet kloppen, wil je dit parcours verslaan, hè? Ja, een beetje wel. Die jongens maken heel weinig fouten. Wij te volle, vis te volle. Ja, en ja, net te volle onder opslag litten. En dat gebeurde toch wel. En je begon net zo raar aan je opslagen. Toen wist het even helemaal kwijt, hè? Ja, het energie wie er gewoon echt uit. En we kregen het er net meer in. Ja, het is hoe het is. Ik ben heel blij met die tweede. Na de eerste omloop hier met al net echt tocht. Daar voel ik het even maar Want ik wou het haast net te zezen, want we beginnen het haast weer. Maar 4 om hier en achter in Vosgeren. Ja. Ik denk dag Franeker en tot ziens. Ja, wij zelf op een gegeven moment ik wel een beetje. Maar varig of sneun zie ik zelf met de kop maar naar beneden. Ja, dan werkt het net. Dus ik denk, nou, we moeten erin en we gaan ervan. Nou, en toch is dat het wel werkt. En op een gegeven moment kwam het weer. Nou ja, en dan pak je zat drijf jou eerst naar achteren en dan kom je weer op 4-4. Ja. En dan jou je even alles om maar die winst te pakken. Ja. En dat jouwt je hem echt iets van, en nou gaan we ervoor, of niet dan? Ja, zeker. Vooral die tweede omloop dachten van nou is het beurt. Gelijk en goed starten. En dan gewoon vol in de klap. En dat is wel aardig lukt.
Dus ja, we zijn er wel heel blij mee. Ja, zeker. Ik ben blij met een horloge en dat mooiste echt bezig. Ja, zeker. Absoluut. Maar nog een keer mee volgend jaar geweest? Ja, zeker. Volgend jaar, laatste jaar, zullen we dan nog een keer proberen. Lijkt me goed. Van het ook wezen. Ik heb van niet genoten. Ja, absoluut. Ja, en ook Klaas Miedema, die zullen we dus volgend jaar waarom goede kids. Dat hier weet ik al concludeert, Johan. Absoluut. Ja. Conclusie van deze dag. Een mooie kidsdag, jongen. Meer dan terug de winnaars, denk ik. Die hebben goed keertjes in litten, dus niks op aan te dwingen. We hebben hele leuke padjes, jongen, onder geweldige omstandigheden. Dus ik ken het wel zo dat het een heel soort mensen een geweldige kiesdag, jongen. Alleen nog jammer van de volle spanning in de finale. Nee, maar dat is echt weer. Dan keek ik oorspronkelijk en je kijkt naar de kwaliteit van hoe je dingen uitvieren. Dus daar keek ik wel weer van genieten. Alleen natuurlijk de neutrale tascore, ja, die hier natuurlijk gewoon die wel een finale hoopt, maar wat meer spanning. Ja. Zeker. Is dat het eerste minpuntje hier? Sluiten wij bij deze stichtelijke woorden van mijn collega Jo van der Meulen deze dag. Ja, eindig ik alleen maar jou te trots verwijzen naar de uitzending over 2 weken. Ik dan ben we er vanaf 12 uur bij live vanuit het van Hartfield in Weidem bij de Fraudjes PC. Komen de Vreedkeer live op radio Cambuur. Excelsior vorig jaar krijgt als JRV Twente komen de snijden op kwartier 4 van ik op de radio dat betreft de sport. Ik dank mijn collega's onder delzet van deze fantastische uitzending natuurlijk. En misschien oont Oetawik en ik bij de wedstrijd van de Fraudjes PC. Hoi! Het gaat goed met het aantal reën in Friesland. Er komen heel tijd meer bij. Maar de kans dat je een voor de auto krijgt, wordt ook hoger. En Ritske Hofstede is al 60 jaar voorzitter van de Hiestemerk. Dus wordt de man met de blauwe jas in het centje zet. Dat en meer nice zorg je dagelijks in Friesland Joet.